Welkom allemaal bij Vogel in de Balie deel 4, als ik me niet vergis. Wie is hier eerder geweest? Kijk, dat is de helft. Dat betekent de helft nieuwe fans, denk ik altijd maar. Dat is altijd goed. Vandaag de Grauwe Kiekendief. De Grauwe Kiekendief staat centraal in deze serie waarin elke keer één vogel centraal staat. En die vogel staat nooit op zichzelf, want om die vogel heen zijn allerlei verhalen te vertellen. Want waar vogels en mensen elkaar ontmoeten, daar ontstaat liefhebberij, concurrentie, misschien wel verstoorde trektochten of broedparen. En daarom duiken we in deze serie aan de hand van één vogel elke keer in die historie, de wetenschap, de cultuur van alles wat er om deze vogel heen gaat. En gaan we soms ook op excursie een vogel bekijken in het echt. Dat is natuurlijk eigenlijk het echte werk. Mijn naam is Luc Ex, ik ben een programmamaker hier en ik heb het geluk dat ik deze serie mag presenteren. Een paar kleine huishoudelijke mededelingen. Er zijn, als u zo meteen wegloopt, consumptiebonnen te verdelen. Maak daar vooral gebruik van voor het nagesprek zo meteen. Er is een stream. Alles wat wij hier zeggen wordt opgenomen middels verschillende camera's. Dus weet dat als u een vraag stelt, dan stelt u die ook op het internet, zo zullen we maar zeggen. En dan is het aan mij altijd tijdens de schone taak, waarom maken we eigenlijk bij de Balie deze serie? Want als programmamaker heb ik de grote vrijheid om alles te doen en laten wat ik wil. En dat geeft mij één verantwoordelijkheid, dat ik wel een beetje uitleg waarom ik dan dat doe. En dat komt, ik zal het uitleggen aan de hand van de Grauwe Kiekendief zelf. Want ik denk dat voor deze serie, waar ik net al een beetje over heb verteld wat die serie inhoudt, dat de Grauwe Kiekendief misschien wel de meest ideale vogel is voor deze serie. Want wat ik heb geleerd in de aanloop naar deze serie over deze vogel, is dat het ontzettend belangrijk is om als specialist een hyperspecialisatie op te bouwen. En als wetenschapper en onderzoeker echt ontzettend te verdiepen in één vogel en in één soort. Vandaar dat wij ook in deze serie ook in één soort centraal zitten en daaromheen bewegen. En vanavond hebben wij sprekers en die hebben dat niet alleen gedaan aan de hand van één soort, maar die zijn zo ver gegaan dat ze ook individuele vogels van ei tot eigenlijk het overlijden van Groningen tot in diep in de Afrikaanse woestijnen of savannen moet ik eigenlijk zeggen, die vogels hebben gevolgd. En dus echt individueel achter die vogels zijn gaan nareizen. En dat heeft ons zoveel kennis opgeleverd als mens in relatie tot de natuur. En ook heeft ons leren kijken door de ogen van zo'n vogel. Dat is misschien wel een beetje waar deze serie over gaat. Dat we aan de hand van zo'n vogel zoveel kunnen ontdekken. Elke aflevering van Vogel in de Balie heb ik ook een gids. Iemand die mij in het gebied van het vogelen rondleidt. Want ik ben zelf, dat weten inmiddels de vaste bezoekers misschien wel, ik ben totaal geen vogelaar eigenlijk. Ik kan nog geen kraai van een kou onderscheiden. En dit keer is dat Elvira Werkman geweest. Zij is schrijver en schreef het boek De Man op de Dijk. En in haar boek ging zij eigenlijk een beetje het pad op waarvan ik dacht, oh, dat is inderdaad het pad wat je moet doen als je over vogels praat. Ze heeft de vogel genomen en alles daaromheen beschreven. In haar boek beschrijft zij het onderzoek van onder andere Ben Cox. En deze twee, Ben Cox en Elvira Werkman, die zullen ook het leeuwendeel van deze avond verzorgen en jullie meenemen en vertellen, zeker voor de nieuwelingen, hoeveel er wel niet te ontdekken is als je bijvoorbeeld één vogel van ei tot overlijden meemaakt. Maar dat ook groter maakt en dat uitbreidt en laten zien hoe belangrijk dat is. Wat gaan jullie vandaag verder zien? Jullie zien hier een uitgebreid podium. Zoals ik zei, vaak gaan wij vogelen in deze serie op bepaalde manieren. Vanavond hebben we dat proberen te doen door het podium goed in te zetten. En jullie zien hier dan ook fantastische portretten van Grauwe Kiekendieven. Die zijn geschilderd door niemand minder dan Siegfried Woldrek. Want wij hebben het de eer om vanavond met hem mee te kijken hoe hij een tekening maakt. Maar er is nog meer. Het scherm achter ons, namelijk, daar gaan we de Grauwe Kiekendief overheen laten vliegen. En dan gaan we hem bewonderen in al zijn kleuren en in al zijn, ja, in al zijn fantastische zijn. En daarvoor heb ik gevraagd om dat voor ons te doen, Thomas Bouvy. En Thomas Bouvy die heeft 9 jaar lang, geloof ik, de achtergronden bij Zomergasten gemaakt. Dus vandaar dat ik op hem terecht kan. Thomas, kom er even bij. Hij staat hier. Hallo.
Ja. Jij hebt dus je naam. Goed, dan heb je. Jij bent audiovisueel ontwerper, heb ik jou even genoemd. Dat is een hele algemene term voor alles wat met beeld te maken heeft. En vooral beeld als toevoeging op een geheel. Beeld in een theater, beeld in een museum, beeld. Het is nooit op zichzelf staande film. Want dat is even kop en een staart. En dat heb jij eigenlijk 9 jaar gedaan voor Zomergasten. Ja. Kunnen we jouw werk nu ergens bewonderen? Of ben je veel toegepast aan het werk? Ik doe veel toegepast. En ook wat ik ook al zeg, is het vaak een onderdeel. Ik heb gewerkt aan installaties in musea. Zeeuwse Museum, Veenhuizen, Maritiem Museum Rotterdam. Maar ook voor theater. Maar dat zijn allemaal dingen die al geweest zijn. Dus die niet meer komen. Dus eigenlijk wil ik je maar mee zeggen. Ze hebben een vrij bijzonder moment dat we jou aan het werk kunnen zien. Ja, ik ga hier een toevoeging plegen. Om de vogel te laten vliegen, zoals jij zei. En ik denk dat vogelaars, dat zijn allemaal mensen die veel kijken. Die veel willen zien. Dus aan jou hebben we vast een goeie. Ja, ik heb zoveel mogelijk beeld verzameld. Kijk, en bewerkt. We zien jou verder niet meer terug, want jij gaat daar in het regiehokje staan. Ja. Naar je hok, zou ik zeggen. Ja, ik ga. Als jij wil inbreken, dan hoor ik dat. Geef hem een hartelijk applaus. En jullie zullen vanzelf zien wat er verschijnt. En ik neem aan dat de meeste mensen wel bij Zomergasten en van die fantastische achtergronden hebben gezien. Dus dat komt goed. Oh, kijk. En dan wil ik... eigenlijk beginnen met de vogel en dan als tekening. En daarvoor heb ik, zoals gezegd, Siegfried Woldhek naar voren gevraagd. Siegfried, ik pak even een microfoon. Oh, je hebt een microfoon, heb je bij je? Ja, als het goed is, denk ik. Is dit een beetje hoe jouw atelier eruit ziet als jij thuis bent? Nee, er zitten geen mensen bij, normaal gesproken. Kom iets naar voren? Nee. Er zitten geen mensen bij? Nee, ik werk in mijn eentje normaal. Maakt dat zenuwachtig? Nou, ik weet niet of het gaat lukken natuurlijk. Heb je een bibberende hand dan ineens? We gaan het leven. Dit is voor mij ook nieuw. Oké. Ja. Jij bent eigenlijk vooral bekend van portretkunsten. Daar zullen de meeste mensen jou voor kennen. Hoewel, ik denk deze zaal niet. Wie wist er allemaal dat Siegfried portret tekende en ook eigenlijk vogels tekende? Eigenlijk weet iedereen dat. Hè? Kijk, er is helemaal geen coming out eigenlijk hier. Dit is gewoon. Jij tekent ook veel vogels. Valt mee vergeleken met de portretten? Ja, zeker. Ja. Ja, dus... ik teken wekelijks voor NSC en heel lang wekelijks voor Vrij Nederland. En vogels is tussendoor en hapsnap, dus dat is ook veel minder een bij elkaar horend geheel als die portretten die ik heb gemaakt voor de kranten. Oké, je zegt het al, je tekent vooral voor NRC, dat is waar je eigenlijk het meest bekend mee bent, denk ik. En voorheen was je directeur van het Wereld Natuurfonds en de Vogelbescherming. Dus het is ook wel een beetje jouw onderwerp vanavond. Mm-hmm. Vandaar dat ik je ook heb gevraagd. Sinds wanneer teken jij eigenlijk vogels? Want het is toch ineens op je pad gekomen, blijkbaar. Ja, tussendoor en nog niet zo heel erg lang eigenlijk. Kijk, ik ben gaan tekenen voor Vrij Nederland in 1976, omdat ik geen baan kon krijgen als bioloog. En toen dacht ik, ja, misschien is er met tekenen wel iets te verdienen. En dat waren toen schrijversportretten. Geen vogelportretten? Nee. Dus voor mezelf heb ik tussendoor wel af en toe eens iets gedaan. Maar mijn tekenen kwam toch vooral uit economische noodzaken. Niet omdat er een enorme artistieke drang was om iets te moeten maken. Dat is nu iets meer het geval. Maar het is dus tussendoor heb ik... Ja, en dan gaan er heel veel jaren overheen. Dus als je dan af en toe iets maakt, dan lijkt het bij elkaar toch wel iets te zijn. Maar het is veel minder dan die portretten. Oké, we hebben hier een mooie collage. Die heeft Thomas gemaakt. Dit is een beetje een... Nou, dit is niet al jouw werk, maar het is wel veel van jouw werk. Het is niet al jouw werk. Nee, lang niet. Maar ik herken ze wel, ja. Ik wil even wat vogels spotten. Wat ziet u linksboven? Linksboven? Dat kan ik niet zien. Lepelaar en daarnaast. Dat kan ik niet zien. Daar hebben we ook te slecht. Weet iemand dat? Nee, ik zie alleen een lepelaar. Ik ben nauwelijks vogelkenner. Nou, ik hoor een extra. Ja, dat is heel goed. Zie jij er nog eentje? Geen één? Nee. Ja, zie jij nog wat? Lepelaar. Ja, die hadden we al, de lepelaar. Oké. Meerkoet? Meerkoet, onderin? Onder de lepel, hè? Er zijn ook nog vliegende pinguïns. Die geef ik even mee.
Kunnen we iets weggeven? Je krijgt een extra consumptiebon als je die ziet binnen 5 seconden. Op die afstand is dat niet te zien, denk ik. Ik zal ze aanwijzen. De vliegende pinguïns. Daar zijn ze. En dit dan, Sigrid? Dit is een dikbek zeekoet bij Spitsbergen. En voor mij lijkt dat ook een pinguïn, moet ik eerlijk zeggen. Ja, daar lijkt het ook wel een beetje op, ja. Sigrid, wat is de overeenkomst tussen portret tekenen en vogels tekenen? Goed kijken. Allebei hetzelfde? Ja. Goed kijken. Dat is eigenlijk de enige. Nou ja, het gaat mij heel erg om de lol van het tekenen en het schilderen. En kijk, zo'n portret maken voor de krant, dat kost een uur of 5, 6 van begin tot eind. En als dat alleen maar kreunen is en vloeken omdat het weer niet gaat en het materiaal weer, dan daar is leven natuurlijk veel te kort voor. Dus ik zoek materiaal waar ik plezier van heb. En dat geldt voor vogels ook. Dus in die zin is het heel erg de activiteit. Maar die portretten zijn altijd gemaakt naar aanleiding van iets. Dus als Frank Westerman weer een nieuw boek heeft gemaakt, dan probeer ik een portret te maken wat met dat boek te maken heeft. Want ik heb je twee keer getekend, denk ik. Ja. Zeker 2 keer. Dus dat zijn 2 heel verschillende portretten, namelijk aan de hand van 2 verschillende boeken. En zo heb ik Moelis en Komrij wel 15 of 20 keer getekend, omdat ze steeds iets nieuws publiceerden. Maar bij vogels is dat anders, want dan... Dan is het meer de... Nou, laat ik het anders zeggen. Voordat je het weet, teken je weer een leuk vogelplaatje. En dat staat me ook tegen in die wand die je daar ziet. En dat is inmiddels helemaal ingehaald door de fotografie. Wacht even, weer een mooi vogelplaatje. Wat betekent dat? Nou ja, dat je... Kijk, je vroeg naar de vergelijking portretten en vogels. De portretkunst is... Sinds het ontstaan van de fotografie in de tweede helft van de 19e eeuw... Bevrijd van de noodzaak om een gelijkend portret te maken. Dat is overgenomen door de fotografie. En daarna is die portretkunst geëxplodeerd in allerlei vormen, formaten enzovoort. Terwijl het daarvoor eeuwenlang een soort pasfoto was om te laten zien hoe iemand eruit zag. En met vogels zitten we nog een beetje in dat stadium, denk ik... Met vogels? Ja, dus dat je een ja, want de portretten veranderden eigenlijk, dat is al in de tweede helft van de 19e eeuw gebeurd. Na de eeuwwisseling is dat letterlijk geëxplodeerd. Ja. En daardoor is de portretkunst eigenlijk een andere kunstvorm geworden. Ja, en met vogels is dat, vind ik, nog niet zo. Dus voordat je het weet, en dat bedoel ik een beetje, maak je een keurig plaatje van weer een vogel. En dat kunnen zeker met het ontstaan of met de komst van die nieuwe camera's de laatste 20 jaar... is dat overbodig. Dat kunnen die camera's zoveel mooier en zoveel beter. Dus het is een beetje zoeken naar en wat nu. Dus ja. Wat je hier ziet staan aan die plaatjes, hoe keurig ook. Ik vind ze niet lelijk, daar gaat het niet om. Maar dit is allemaal werk van jou, ja. Voor de duidelijkheid. Ja, maar ja, ik ben schuldig, dat weet ik. Maar En jij zegt, daar is eigenlijk iets mis mee? Hier probeer ik wel iets anders, om er toch iets van... Laten we even naar degene gaan die je eigenlijk een beetje zegt, nou... Nou ja, bijvoorbeeld zo'n roek. Dit is een roek. Dat is een keurig plaatje van een roek. Ja, en de kenners herkennen hem. Toch? Toch? Ja. Maar ja, dat kan een foto vandaag de dag beter. Dus er moet toch iets anders komen, vind ik. Dus eigenlijk de ontwikkeling die de portretkunst heeft doorgemaakt al in rond de 1900. Die is de vogelportretkunst nu aan het doormaken. Dat zou ik in ieder geval willen, ja. Bij jou in ieder geval. Ja, die ambitie heb ik wel, ja. En, maar dat is wel hoog. Jij hebt werk meegenomen waarnaar je veel kijkt. Is nou kunst waarvan ik zeg, hier kijk ik graag naar om mij te laten inspireren. Want dan krijg je wel een mooi portret. Nou, in ieder geval om te laten zien waar ik het over heb. Ik weet niet of we die kunnen zien, die plaatjes. Zeker. Nou ja, bijvoorbeeld hier zie je portretten van Ulrike Meinhof. Die dood in de cel werd gevonden. Geschilderd door Marlène Dumas. En dat is toch iets anders dan gewoon een portret van iemand. He? Heb je nog andere voorbeelden? Zeker, daar komen ze. Ja, de baby's ook van Marlène Dumas, op enorm formaat. Dat zijn toch niet de gewone babyportretjes die daarvoor... Ze zijn allereerst groter dan in het echt. Ja, en ook iets anders van kleur. Ze zien er anders uit. Het is een prachtig schilderij van Go Westerik. Man en vrouw, en daar gebeurt iets. Er is iets...
spannends aan de hand op een of andere manier. En ook dat is weer iets anders dan gewoon een portretje. Nou wil ik mezelf absoluut niet vergelijken met Malin Dumas of Cor Westerik. Maar daar zie je wel wat er kan tegenwoordig. En er kan natuurlijk nog heel veel meer, maar dat is dus in de portretkunst wel gebeurd. Ja. En dan heb je ook werk meegenomen van eigenlijk na deze omwenteling in jouw portretkunst. Namelijk na de uitvinding van jouzelf. Ja. Ik moet zeggen, nadat jij zelf die fotografie hebt ontdekt. En in jouw eigen portretkunst, is dat ook iets veranderd? Of? Nou ja, bijvoorbeeld dit portret van een jonge man in Tanzania met zijn blinde vader. Daar kun je ook op allerlei manieren invullen als kijker. En dan blijft het oog toch iets langer haken, denk ik. Dan, en dat roept meer vragen op. En die vragen hangen heel erg af van wie er voor zo'n doek staat. Dus dat vind ik interessant. Het wordt een soort van, er zit een zekere dramatiek in het portret. Dramatiek, maar het kan ook heel vrolijk zijn. Het kan van alles zijn. Ik heb er geloof ik nog één om te laten zien hierna. Okay. Oh ja, dus het portret. Wat zien we hier? Is het een portret? Het portret van hun grootouders die in de oorlog vermoord zijn en in een akker gevonden zijn. En hier zie je ze liggen in die akker en tegelijkertijd staan. En als het goed is, het is een tamelijk groot schilderij, als het goed is, doet dat de blik toch ook even haken van wat gebeurt hier, wat is hier aan de hand. En dat vind ik spannender dan een gewoon portret. Gelijkenis, daar hebben we de fotografie voor. Hierna zitten geloof ik ook nog twee tekeningen van jouw vogels. Klopt dat, Thomas? Hij is aan het zoeken. Want we moeten naar die grauwe kiekendief. Hè? Anders, dan gaan we gewoon. Wat we gaan doen dan, is naar jouw tekening kijken. We hebben hier een camera bovenop gehangen. Hier ligt een blanco vel. Je hebt al een beetje ingevuld, zie je. Kan je vertellen wat je al hebt gedaan? Ik heb even een potloodschets gemaakt van die grauwe kiekendief die ik nu ga tekenen. Okay. Schilderen. We kunnen hier af en toe meekijken. Zullen we even bij jouw eerste lijn gaan meekijken? Of is dat te spannend? We gaan het gewoon proberen. Als het mag mislukken, dan vind ik het goed. Oh nee, laat ik zwart doen. Ik heb al wat verf aangemaakt. Het is waterverf. Ik ga nu... De eerste streek staat erop. Kan jij ook praten en schilderen tegelijk? Ja, ik denk het wel. Is dat een... Erkend kunstje? Nou ja, weet ik niet. Het lijkt me moeilijk misschien. Oké, okay, laten we Siegfried even tekenen. En dan ga ik volgende verder met het programma. Want wie ik nog niet had geïntroduceerd uitgebreid, dat is Frank Westerman. En Frank Westerman heb ik vanavond gevraagd om te komen, omdat de kiekendief en het boerenleven is inherent aan elkaar verbonden. Daarover gaat Ben Cox en Alvira Werkman gaan nu van alles vertellen. Maar Frank Westerman schreef een heel bekend boek in de jaren 90. De Graanrepubliek, waar hij recent ook weer een update voor schreef. Omdat het zo een urgent thema is met alle boerenprotesten van bijvoorbeeld deze week nog. En hij maakte een portret in dat boek van de boeren waar de grauwe kiekendief had besloten, een paardje, ergens in de jaren 90, om te gaan broeden. En Frank Westerman doorgrondt eigenlijk die boeren in het noordoosten van Groningen. En hij zet ze ook in een context van het Europese landbouwbeleid in Groningen. En ik heb aan Frank Westerman gevraagd om hier te komen vertellen over wat er in de hoofden van die boeren schuil gaat. En wat hun relatie is met dieren. Mag ik een hartelijk applaus voor Frank Westerman? Dankjewel, Luc. Ik deel trouwens met jou die... afwezigheid van kennis over de vogels, de herkenning en dergelijke. Dus ik heb ook even geaarzeld, moet ik hier opdraven? Maar toen zei je, nee, het gaat echt over de boeren en je kan de vogels aan de experts overlaten. Ik vond het gewoon heel fijn om hier niet alleen te staan. Dat is, ja. Hey, dankjewel. Overigens, ik moest wel meteen net denken, in dat Noordoost-Groningen, want daar gaan we naartoe, het Oldambt. Daar staat net de Uiterwaarden bij Nieuwe Statenzeel, staat een hele mooie Beobachtungsturm, zo noemen ze dat in het Duits. Maar aan beide kanten van de grens heet het gewoon kiekkaasten. En dat geeft even aan hoe het daar klinkt.
Ik heb een herenboer gesproken, Jan Albert Edens, uit dat gebied. Misschien ken je hem zelfs wel, Ben. En die zei van, Frank, als het voorjaar is, dan ga ik altijd even een rondje doen langs de velden, langs de akkers met het graan. En dan wil ik even kijken hoe het koren erbij staat, het tarwe. En hij zei, weet je wat het is? Ik snap eigenlijk niet dat, dat mensen zeg maar zo in vuur en vlam kunnen raken van een veulentje in de wei. Die dan een beetje zo stakerig op die te hoge poten, dan moet je nog benen zeggen, zich onbeholpen voortbeweegt. Ik snap dat niet. Heupwiegend, korthalmig koren. Er is toch niets mooiers dan dat? En dat is even de stem van een boer uit dat gebied. Maar wat ik eigenlijk wilde doen is een aanloop nemen. In de aankondiging ergens op de website staat dat ik 100 jaar mag schetsen van hoe is dat nou geworden met die boeren daar in dat Oost-Groningse. En toen dacht ik, Luc, sta me toe, ik begin bij de laatste ijstijd. toen is die Noordzee gevormd, die Waddenzee, die Waddeneilanden. Maar oké, vooruit. Ik begin met een jaar of 2000 geleden. Toen Plinius de Oudere, de chroniqueur, de streek wat we nu Noord-Nederland noemen, bezocht en prachtige observaties heeft nagelaten, waarvan twee heel beroemde, die ken ik toevallig uit mijn hoofd. Als het land overstroomt, gelijken de bewoners op zeevaarders. Je ziet ze zitten op die terpen en die wierden met hun vee en hun hebben en houden, wachtend, de vloed uitzittend. Lijkt wel een heel actueel plaatje. En een andere observatie van Plinius de Oudere is, men twijfelt of die streek die hij heeft bezocht tot het land dan wel tot de zee moet worden gerekend. Als je een cartograaf vraagt, moet je nou groen gebruiken, Siegfried, of blauw als je die streek hebt? Welke kleur krijgt hij eigenlijk? Is het zee of land? Vind ik ook heel erg mooi. Je ziet de terpen en de wierden. We zijn een jaar of 2000 terug. En dan maken we sprong van bijvoorbeeld 9 eeuw. Ik ben een keer in Pingjum uitgenodigd. Dat is in Friesland. En ze zijn heel blij met de Pingjummer halsband. Ik weet niet of jullie hem kennen. Dat is een rond dijkje rond Pingjum. Het is eigenlijk een kade. Je kan hem nog maar net in het landschap zien, hoor. Het is een soort hobbeltje, maar ringvormig. En het is dus een uitvinding van je welste. Want dan hoef je dus niet op die terp te blijven zitten, maar dan krijg je dus een cirkel van land dat je kan vrijwaren van die overstromingen, van die stomme Waddenzee, met die zeearmen, die tentakels die zo diep in het land reiken. Nog weer later, ongeveer rond de tijd dat Bonifatius bij Dokkum werd vermoord, zie je dat de repen van die zeearmen, van die tentakels, denk aan de Lauwerszee, de Dollard, worden afgesneden, geamputeerd eigenlijk. En dan gaat het hard. Dan krijg je dus een reepje na reepje, dat wordt in cultuur gebracht, heet dat dan zo mooi, landaanwinning, bedijkt, bemalen, ontzilt. En dan is het gewoon groen op de kaart en geen blauw meer. Soms gaat het mis en dan heet de dijk kost verloren. Dan ben je dus alles in één klap weer kwijt. Maar gestaag lukt het dan om zeg maar dat land aan te winnen. En als je dan naar het Oost-Groningse gaat, waar we moeten landen samen met de kiekendief, dan heb je die gekke Dollard die met de langste tentakels tot voorbij de Pekela's reikt. Ik weet niet wie dat helemaal in de... Nou, die onderste daaronder. En je ziet dan dat die van lieverlee wordt geamputeerd misschien wel. Maar je kan het ook andersom zien. En dan zijn dit de jaringen van ons land. En zo is ons land gegroeid in die zee. En dit is het proces van, nou, en hier is het iets van 500 jaar wat je hier ziet. Voor heel Noord-Nederland kan je het ongeveer 10 eeuwen zo zien. Zo doen wij dat. En zo hebben we dat altijd gedaan. Totdat, maar daar komen we zo op. Die gekke punt waar geen streepjes zijn, dit is dus Noord-Nederland, hè? De Dollard. Ik weet niet of je dat een beetje kan plaatsen, maar er staat Finsterwolde. Finsterwolde, daar wonen garnalenvissers. En de boeren hebben de vissers ingehaald, zou je kunnen zeggen. Met die bedijkingen. Nou, is het ook nog heel erg mooi als je in het landschap daar gaat rondkijken. Dan zie je die oude dijken die vroeger de zeewering waren, maar die zitten nu landinwaarts.
En die hebben allemaal nog een dijkgat. Ik weet niet of we ook een dijkgat hebben. Ja, vind ik een van de mooiste landschapselementen die we hebben. En je kan ze soms nog afsluiten. Dan liggen er balken en een gleuf, een soort vloedbord wordt daar ingelaten voor als die zeewering aan de einde het echt zou begeven. Dan hebben we nog een tweede linie van verdediging. Je kan ze geel verven. Dat maakt die zin niet zoveel uit. Maar het mooie is, als je door het landschap beweegt van het oude land richting de zee, dan maak je dus echt een tijdreis. En per polder die je ingaat, zie je dat het landschap strakker wordt, de sloten dieper, de bemaling beter, de kavels groter, de boerderijen en de landerijen strakker, moderner. Het is cultuurland op en top. Dus we gaan de natuur hier uitbannen. Dat hebben we gedaan. En hoe technisch vernuftiger, hoe... Nou, je ziet het eigenlijk wel, gewoon tot aan die dijk. Dat is gewoon straks alleen nog maar voor tarwe en wintertarwe. Zo hebben we dat ongeveer gedaan. Nou heb ik een sprong gemaakt naar de 19e eeuw. En je ziet dan dat eigenlijk de boeren de vissers hebben ingehaald. En de, als een soort pioniers, als een soort frontier samenleving, hebben ontdekt dat je eigenlijk het boerengemengde bedrijf beter kunt loslaten en hier alle kaarten zetten op akkerbouw. En dat heet heel mooi het breken van de grieden. En dat betekent dat weiland wordt geploegd om er akkerland van te maken. Voor de niet-landbouwkundigen, als je weiland hebt, heb je vee. Als je akker hebt, heb je akkerbouw. En gemengd bedrijf is dat allemaal met elkaar verbonden. En je verbouwt veevoer, je gebruikt de mest om het akker te bemesten. Je gebruikt de os om de ploeg te trekken. En het paard om iets naar de markt te brengen. En zo zit het allemaal netjes verweven. En hier werd het uit elkaar getrokken. Het werd ontmengd. Dus steeds meer akkerbouw. Waarom? Omdat het gewoon ontzettend veel opbracht. Klaar. De champagnejaren braken aan. Tarweprijzen waren hoog. En je ziet dan in die... je hebt er ook nog die oude borgjes. Hè, van Starkemaborg, Ennemaborg. Dat is landadel. We hebben het nu niet over landadel. We hebben het over een heel fout woord te gebruiken. Neuadel. Ja, zo noemen ze dat zelf niet. Maar een nieuwe klasse van boeren die zich verheft. Die aristocratisch, rijk en modern worden. En tegen elkaar op gaan bieden in rijkdom. In pracht, in praal, in gevels, in slingertunen, in Toscaanse stucadoors die uit Toscane worden gehaald om de schouw te verfraaien, om het plafond te bewerken. Engelse landschapsarchitecten, parkarchitecten worden gevraagd voor die slingertunen. Alles is strak en recht, behalve die niervormige vijvertjes, heuveltjes, treurwilgen van die slingertunen. En je krijgt dus eigenlijk een allegaampje van, er is Jugendstil. Er zijn voorhuizen, boerenvoorhuizen met kantelen, kerkertjes, kerkertjes misschien ook wel. Het is een technische opbieden daar achter die dijken. En wat ook heel mooi is om te zien, is dat het boerenwoonhuis los komt te staan van de schuur. En je ziet dus een villa. En in een mooie tuin en daarachter een schuur. En die schuur is heel groot. Die is enorm. Dat zijn... waar de grootvader van Sikkel Mansel is geboren, heb ik een keer ergens gelezen, lagen 80.000 dakpannen. En dan weet je ongeveer, nou, dit is groot. Waarom is het zo groot? Omdat die korenschoof moet worden opgetast voordat het gedorst wordt op de dorstvloer. Dat is allemaal... Oogsten dus, overvloeds, rijkdom, fortuin hoopt zich op. Maar wat gebeurde er tegelijkertijd in die 19e eeuw? Er verschuift iets van arbeidsbehoeften. In Drenthe, waar ik vandaan kom, heb je boeren op het potstalsysteem, zandboeren. Daar gaat alles zoals het ging. Nou, inmiddels niet helemaal meer. Maar een boer heeft een knecht misschien. En de knecht eet mee. En in het Oldambt, wat gebeurde er? Vooral in die dollaardspolders, op die vette klei, dat je eigenlijk alleen nog maar losse arbeiders inhuurde. En aan de ene kant zie je dat de graanbaronnen, zoals ze door de arbeiders worden genoemd, zich voornamer gaan gedragen.
ze zijn belezen, ze musiceren, ze hebben ook alle tijd van de wereld. Dat is heel belangrijk. Als je akkerbouw doet, dan zaai je in en je wiet wat, dat laat je doen, hè? Daar heb je mensen voor. En dan ga je op een gegeven moment oogsten en dorsen en dan is het weer klaar. En wat gebeurt er nou? Dat je in de tussentijd, weet je van de gekkigheid niet wat je moet doen. He, dus je kan, het is daar heel vroeg donker. Die lucht die ligt heel dreigend boven die velden. En dan ga je maar lezen of iets bij elkaar zitten of jenever drinken. Er gebeurt, er verschuift van alles iets. Wat er ook verschuift is, en dat moet even wel gezegd worden, is dat die arbeidersgezinnen, die dus vroeger knechts waren, die krijgen honger. En waarom krijgen ze honger? Nou, dan heb je natuurlijk weer de families die gaan zich daarover overbuigen, de sociale kwestie heet dat, met QAE. De sociale kwestie, hoe kan het nou toch dat die arbeiders zo arm zijn? Waarom sparen ze eigenlijk niet? Ze hebben geen spaarzin. En dan wordt er op een gegeven moment gediscussieerd over de lepelziekte. De lepelziekte, wat is de lepelziekte? De meid in de keuken staat het tafelzilver op te poetsen en valt flauw. En dat komt meerdere keren voor. Komt dat vanwege die poets die ze gebruikt? Nee, het blijkt, ze heeft nog niet gegeten. Er is te weinig te eten, vooral in de winter. De smachtweken breken aan. De smachtweken, nou, de naam zegt het al, tot er weer werk is bij de boer. En dan krijg je, daar gaan we het niet over hebben, maar je krijgt die bijna revolutie. 1892, klapt alles, de graanprijs zakt. De boeren houden vast aan hun macht. En de arbeiders van gekkigheid, honger, gebrek, maar ook Domela Nieuwenhuis, die daar het socialisme komt prediken, beginnen naar de banieren te grijpen met rode vlaggen in optocht rond de... Nou, dan krijg je een enorme spanning in datzelfde gebied waar we straks die grauwe kiekendief zien neerdalen. Als je nou... dit is een heel mooie gebeurtenis, want daarom zijn ze nog steeds in Finsterwolde. Communistisch. Dus de CPN is opgeheven. In Oost-Groningen hebben ze twee nieuwe communistische partijen opgericht. En die hadden tot midden jaren 90 nog steeds de absolute meerderheid. Die echo hebben we gehad. Nu even naar de boer in die 20ste eeuw. De herenboer, de Groninger herenboer. Vanwege die akkerbouw, het accent op tarwe. Ik heb een boer gesproken, Boelo Tijdens, Stoksterhorn. Wat is het bouwplan? Tarwe, wintertarwe, 170 hectare. Helemaal kaal. Je zou bijna kunnen denken aan het zwarte vierkant van Malevich. Vroeger een boerderij met alles erop en eraan. Hè, met ganzen enzovoorts. Er is geen gans meer te bekennen op het erf. De paarden, zelfs de paarden hebben ze weggedaan. Ze hielden heel erg van paarden, want het is toch wel voornaam voor de koets. Een vrij kaal bedrijf. Die arbeid, die sikkelaars die oogst moesten binnenhalen, zijn vervangen door de New Holland Combine. En die heeft dan bijvoorbeeld een graasbreedte van 5,20 meter. En die rolt bijna Sovjet-achtig over die akkers. En die dorst het ook meteen. Je hebt helemaal geen dorsvloer meer nodig, want een maaidorser doet het allemaal in één keer. Dan ben je klaar. En nogmaals, dan komt het punt van die vakantie. Want je bent dus als graanboer heb je ongelooflijk veel tijd. Vrije tijd. En wat deden de Groninger graanboeren heel graag? Op safari. We zitten in de 20ste eeuw. Naar Tanzania. Jagen. Want dat deden ze ook al in de polders. Ganzen. Schieten. Zondags graag. En dan, je begint met een borrel. En je eindigt met een borrel. En je gaat dus in de jongens mogen mee. En ze kunnen daar fantastisch mooi over vertellen. Dat. En zo hebben ze eigenlijk dat landschap naar hun hand gezet. Hun plaats daarin gevonden. En dan zie je dat die beweging van indijken van 10 eeuwen... in 1974 tot een einde komt. Dan maak ik een kantelmoment en dan geef ik het aan jullie. Er zou nog zo'n polder komen. De laatste was van 1929, de Karel Koenraad polder. Op het rijtje, jaarringen, is dat de laatste. Door de Tweede Wereldoorlog was het stil komen te liggen. Het indijken van rijpe kwelder. Dus het stuk wat aangeslipt is bij die Dollard. Het zilte, zoutige,
milieu van het estuarium van de Dollard. Daar ligt eigenlijk alweer 1000 hectare klaar om bij de landkaart van Nederland getrokken te worden. Nou, dat zou gebeuren. In 1972 is het werk begonnen. Er is een aanbesteding geweest. De traditie van 10 eeuwen zou worden voortgezet. Maar in die buitendijkse polders had je studenten van de Groninger Universiteit, biologen. Onder andere Louise Fresco, die inmiddels in Wageningen resideert met de botaniseertrommel. Die was zeeasters en lamsoren aan het determineren en al die. Maar je had ook vogelaars en die waren vooral, hadden oog voor de kluut. En die schreven ook rapporten, de habitatkeuze van de kluut. Een ander rapport was de kluuten van de Dollard bedreigd. En ineens zie je een beweging ontstaan, die heette toen nog Milieubeweging. De Vereniging voor het Behoud van de Waddenzee, heb ik mij laten vertellen, groeide in die tijd soms met 8000 leden per maand. Er kwam een beweging in die begin jaren 70. En die zeiden, we moeten die polder er helemaal niet bij willen hebben. Nou, toen is het kabinet Den Uyl wezen kijken. En toen hadden ze met van die rode paaltjes, hè, die in het landschap slaat, met zo'n rode kop, zo'n bouwpaaltjes, het tracé afgezet van de toekomstige dijk in de verte, daar in die polder. Dan sta je op de dijk en Den Uyl is komen kijken en het was zo mistig, je zag helemaal niks. Terug in Den Haag is het besluit gevallen, we doen het niet, er komt geen nieuwe polder bij. We zetten een streep, dit was het. Tot hiertoe en niet verder. En je zou kunnen zeggen, het is een soort keerpunt geweest. De tij is gaan keren. Want we zijn cultuurland terug gaan geven aan de natuur. Bij de Breebaardpolder, ook daar in de buurt, is een duiker door Rijkswaterstaat onder de zeedijk gemaakt. Daar mag het zoute water weer in. Met overigens een, ik geloof 1,10 meter getijverschil. Want je wil natuurlijk niet de broedende klutenparen van het nest af laten spoelen bij een springvloed. Dus wij kunnen dat kalibreren, wij kunnen dat fine-tunen. Wij kunnen dat helemaal, dat getijde landschap terug op de polder laten komen. En wat dacht je van de blauwe stad? En wat dacht je van, nou, zo zijn we natuurlijk een heel eind verder gegaan. Ik denk dat ook die beweging al langzaam weer wordt gekeerd. En je zou kunnen zeggen, indachtig vandaag de files. De blokkade bij de grens in Oost-Groningen van boze boeren. Dat die boer toch wel een met uitsterven bedreigde soort begint te worden in Nederland. Dank jullie wel. Frank, dank je wel voor deze inleiding. Als er echt één prangende vraag is, heb ik daar nog even tijd voor. Ja. Zit er iemand die zegt, ik wil nog even... Ik kom even naar u toe met de microfoon en dan... Is het goed te horen ook voor de mensen thuis? Dan moet ik even hiervoor langs. Het is niet zozeer prangend, maar ik vroeg me af, heeft die graanteelt, zeg maar, had dat ook te maken met wisselteelt? Zeg maar, ik hoor jou zeggen van het was ieder jaar wintertarwe, tarwe, ja. Enzovoort. Dat is wel heel interessant, want elke boer weet natuurlijk dat je vruchtwisseling moet toepassen. En het staat in de Bijbel, en als het niet in de Bijbel staat, heb je het wel van je ouders of van je grootouders meegekregen. Wettelijk zijn er allerlei regelingen dat je niet op elk perceel elk jaar aardappelen mag telen. De beruchte Ierse hongersnood van midden 19e eeuw, toen de aardappeloogst mislukte. Een derde van de Ieren is geloof ik omgekomen. Een derde is naar Amerika getrokken. En het restant heeft daar weten te overleven. Die crisis in de landbouw door een monocultuur, door het risico op plagen die je uitroept over je, die je afroept over je als je niet genoeg vruchtwisseling toepast. Daar is iedere boer mee grootgebracht. Dus iedereen weet dat je dat hoort te doen. Het zevenslagstelsel, het vijfslagstelsel. Het is ook heel verstandig om een groenbemester ertussen in je bouwplan op te nemen en dergelijke. En toch, die Groninger boeren die ontdekten dat dat voor tarwe eigenlijk helemaal niet opging. Dus je kon best een aantal jaar achter elkaar tarwe op hetzelfde perceel telen, zonder dat die oogst dramatisch naar beneden ging. Je merkte wel verschil, maar als je er dan weer een groen... Dus ze roteerden heel lang wel,
maar deden eigenlijk steeds, gingen zondigen tegen dat overgeleverde gebod. Omdat het met zeker, nou, het hangt helemaal van de omstandigheden af hoor, maar het kon. En dat zie je dus echt ook, het verschil tussen een Groninger akkerbouwer zo langs die zeeranden of een Drentse behoudende boer, is juist het durven pionieren, het durven experimenteren. Wat die Groningers deden. En onder andere met het, het werd steeds geler, het landschap van het koren. We gaan er zo zeker ja. weten dieper op door. Frank, ga zitten. Mag ik nog één keer een warm applaus voor Frank Westerman? Ja, dan gaan we nu toch echt meevliegen op de gouden kiekendief. Want we hebben vanaf heel lang geleden hebben we de omgeving van waar de kiekendief op een gegeven moment landt geschetst. En dat verhaal gaan Ben Cox en Elvira Werkman hier aan jullie vertellen. Kom gezellig naar voren. Ja, Maries. Ik denk dat ik jullie eigenlijk gewoon verder aan het woord ga laten. Wij zitten straks nog hier in een panel en er is genoeg ruimte voor vragen. Maar Ben, neem ons mee naar het begin van de allereerste kiekendief die jij in Groningen tegenkwam. Of in ieder geval de eerste waar jij druk om ging maken. Zeker. En dat begon op de laatste dijk die inderdaad is aangelegd en waar Joop den Uyl, mede als gevolg trouwens van de oliecrisis, vandaag van dit gaan we niet doen. En het is een Fries geweest, ja Teunis, een Fries geweest, die de kluut onderzocht en heeft tegengehouden dat het werd ingepolderd. En daar zijn die boeren, die grote boeren, zijn echt de grootste boeren van Nederland ongeveer. Het is een beetje Sovjet-achtige proporties soms, die wijsheid en dat soort dingen, nog steeds boos over. Dus je moet je voorstellen dat je daar in dat cultuurlandschap komt van het Oldambt, of het Hoge Land, of andere vergelijkbare plekken. Ook in Duitsland gaat het overigens vrolijk door. Daar heb je nog grotere boeren bij de weg. Ook trouwens polders ingepolderd door Nederlandse inpolderaars. Dat is een heel interessant cultuurhistorisch ding, kan je erover zeggen. Wat misschien wel vele malen interessanter is dan het hebben over één soort van een vogel. Maar dat is onwaarschijnlijk interessant dat die reflex van toen, die milieujongens met die baardjes en die sandalen en zelfs Louise Fresco, ik ben zeer verbaasd dat ze er ook heeft gebotaniseerd. Ik zal er binnenkort toch een keertje over hebben met haar, dat ze ook in het veld geweest is, notabene. En dat voor een Wageningse bioloog. Maar dat is wel iets wat fascinerend is. En ik kan moeiteloos uitweiden over al die gesprekken met al die grote jongens, die overigens in het begin jaren 90 ook Den Haag effectief platlegden. En om even heel kort te schetsen, dan kom je daar als vogelteller. Ik kom uit Noord-Holland en ik stotterde een beetje, nog steeds trouwens. En dan zit je daar over vogels te praten. En dan zijn ze al te dood dat jij ze kon vertellen wat op hun land gebeurde. Dus het was heel erg moeilijk om daar in den beginnen te beginnen. Maar ik had één geluk. Die acties in Den Haag, dat was een bende van 5. Er waren de 5 grote jongens. Nog steeds zijn het de grote jongens die heel veel hectares hebben. En het is een heel simpel spelletje in de akkerbouw. Hoe meer hectares je hebt, hoe belangrijker je bent. Dat is nog steeds het geval, terwijl de meesten al bijna bankroet zijn bij de weg. Dus die hele hoogtijdagen zijn echt wel voorbij. Maar daarvan die 5 grote actievoerders, waaronder overigens niemand minder dan de flamboyante, edoch weinig koersvaste Mark Calon, de voorzitter van LTO. Van de 5 had ik er 3 in de eerste 2 jaar kwam ik die tegen. Gewoon door stom toeval. Dat boerden kiekendieven. Dus die kiekendieven die toch een beetje communistische beesten zijn. Want ja, ze kwamen daar ook een beetje dingen doen die niemand had verwacht. Die kiekendieven die kwamen ook terecht bij de grote jongens. Waaronder Leen Hamster. Dat was echt de alle delegaties van ministers en Chinezen. En iedereen kwam op dat bedrijf. Want daar kon je zien hoe geweldig die boeren konden graan telen. En overigens, een goede graanboer is een boer die inderdaad hele hoge opbrengsten haalt en met minimale middelen dat eraf haalt. Maar de echt goede graanboeren zijn de boeren, waaronder Tijdens, die kunnen ook wintergerst verbouwen. Ik wijd enorm uit, Luc, sorry, gaat nu al mis. Maar wintergerst is de golden raad van Groningen. De gouden rand is niet koolzaad, wat ook veel wordt verbouwd, maar het is wintergerst. En wintergerst,
waar een jonge kieker die in de rand zit, die al uitgevlogen is. Nou, ook een hele mooie goudbruine vogel. En ondergaande zon in het open landschap, waar je niet de herrie hoort van Amsterdam. Ik ben blij dat ik weer naar huis mag laten vandaag, moet ik zeggen. Dat is de golden raad is dat afrijpende wintergerst. En die grote jongens met die grote handen, waar mijn handje, toch een aardige hand zou ik zeggen, in verdwijnt. Ze echt kolenschoppen van handen hebben die gasten. Die golden raad, dat wintergerst, dat is hun trots. Gek genoeg. Maar ik ga nu Frank zijn verhaal in een slechte versie verder uitleggen. Ik ga nu hebben over de grauwkiekendief. En ik ben bij toeval begonnen. Ja. We gaan nu even naar de grauwkiekendief beginnen. Ik denk dat het ook interessant is, omdat ik zie dat Siegfried ontzettend ver is met zijn tekening. Dus wil je even meekomen naar zijn tekening? Dan gaan we heel even kijken hoe het ervoor staat. Want Siegfried, we hebben al een beetje gehoord over die grauwkiekendief. Zometeen horen we meer. Ben gaat straks vertellen hoe die kiekendief ook deels bijna uitgestorven leek te zijn in ons land als broedpaar. Siegfried, hoe zien we dat terug in een tekening van de kiekendief? Zien wij bij de kiekendief terug hoe het met hem gaat als jij een portret daar maakt? Ja, dat gaan we straks bekijken. Maar wat ik probeer is om het hele eile, het ile van het beest te tekenen. Dus ik laat dit wit, laat ik ook wit. Dat moet ook overgaan in het papier. En dan vliegt er een schim over dit blad. Dat is de bedoeling. Ben, kan jij eens uitleggen, wat is het ile van een grauwe kiekendief? Hij wordt door velen die hem een beetje kennen, omschreven als een vliegend elastiekje. Dus het is eigenlijk heel sierlijk en heel flegmatiek, zou je kunnen zeggen. En het is ook een beetje een soort die lijkt de zwaartekracht niet te kennen. Hmm. Dus met één vleugelslag, hup, 8 meter verder. En dat gaat achterloos. En dat zie je in Groningen, boven die mooie akkers van Frank, maar dat zie je ook in Afrika. Dus het is eigenlijk een soort die gewoon eigenlijk bijna een onaardse vogel is als het gaat om de gratie. Het is een mooie vogel, hij vliegt heel fraai. Als je hem ziet zitten, denk je, nou ja, een soort houtduif. Nou, het houtduif wordt er niet vrolijk van. Maar wel als je hem ziet vliegen, dan is hij echt buitengewoon, bijna romantisch. Ja. Ja. Oké, we gaan verder luisteren naar jouw verhaal. We zien hem ook ondertussen vliegen op de achtergrond. Juist, ja. Dus ik heb me voorgenomen om een paar dingen te proberen uit te leggen. Ik vind het zelf heel interessant om aan de hand van een vogel landschappen te proberen te snappen. En vooral in relatie met natuurbeheer. Want natuurbeheer is natuurlijk een beetje een technocratisch ding geworden in ons land. Hè. Doeltypen, dat soort dingen. Maar je kunt aan een vogelsoort heel erg veel leren over hoe een natuur het landschap gebruikt. En dan kun je zeggen, ja, hou eens eventjes. Je hebt het over het cultuurlandschap van het Oldambt. De Groninger graanakker, daar is niks meer aan natuur. En toch op de een of andere manier vindt die grauwe kiekendief, die hele elegante vogel, vindt daar zijn plek. En het verhaal gaat dus heel kort over de Groninger akkers, want ik wist dat Frank natuurlijk het fantastische verhaal vertelde van de cultuurhistorie en de historie van de Groninger akkerbouwers. Maar het interessante is, denk ik vooral, dat je, let er maar eens op, dat je dezelfde vogels die ook terug in Afrika of in Marokko. En dan kom je ook boeren tegen. En wat ik heel fascinerend vond, dat de eerste keer dat ik met boeren sprak in Niger of Mali, die hebben een ezel, er is een berg hooi op en die hebben heel hard gewerkt om gezin te onderhouden, eigenlijk dezelfde taal spreken als die Groninger boeren, die nu eigenlijk afhankelijk zijn geworden van het Europese landbouwbeleid. Dus ik wil een paar dingen proberen mee te geven. Het is een hele mooie vogel, gracieus. Dus kijk naar die plaatjes en er komt een filmpje later. En waar ik begin door te draven, daar gaat Elvira dan een paar dingen voorlezen uit haar boek, De Man op de Dijk. Dezelfde dijk als in de Karakura-polder, waar Joop den Uyl in de mist staarde ooit. En daar begon het verhaal. Dus ik ga het verhaal vertellen over een mooi soort en boeren. Maar vooral boeren die ook interessante dingen doen met hun boerenbedrijf. En ik denk, en dat is een beetje mijn misschien doorgeschoten gedachte, maar er zitten meer mensen in de zaal die zo denken, dat vogels zijn slimmer dan ecologen. Want die zien dingen die zijn echt onwaarschijnlijk. En als je dat probeert te snappen, dan kun je ook heel goed snappen welke kant je misschien opgaat met de landbouw. En in het huidige landbouwdebat hebben we het over heel veel gedoe, regeltjes en stikstof, u kent het allemaal wel, maar er zit nooit een ecologische component in. Dus in de tussenlijntjes gaan er ook wat opmerkingen komen, ben ik bang voor jullie, over hoe wij aankijken tegen landbouw. In ieder geval de grauwe kiekendief.
Dit is Elvira. En die we troffen elkaar in het voorjaar van 2017, voor de allereerste keer. We kennen elkaar van naam. Goh, is het een keer aardig om een boek te documenteren. Hè? Want ja, wie boeken schrijft, die hebben altijd vele steepjes voor natuurlijk. En op basis daarvan hadden wij een contact en zeiden we meteen, Kikkerlieve gaan kijken. In Oldambt, Blijham, Ouderschans, de grens over. Gauw maar ook de grens over, de andere kant. En hier staat Elvira, kijkt op de zeedijk. Dus er is een vrouwtje op de dijk, zou je kunnen zeggen. En ze is geboren in Delfzijl en ze kijkt naar Delfzijl. Nou, wie Delfzijl kijkt, daar word je normaal gesproken niet heel vrolijk van. Behalve natuurlijk als je op grote afstand vanaf een Duitse zeedijk kijkt. Het boek De Man op de Dijk gaat over ons werk. Met vrijwilligers, de wetenschappers, de boeren. Komen het allemaal in voor. En dat vertelt het verhaal waar ik heel trots op ben. Want het gaat om een verhaal wat ook inmiddels buiten Nederland, ook ver buiten Nederland, is gaan leven. Omdat het ook perspectief biedt over hoe wij misschien kunnen aankijken tegen boerenlandvogels. En over het moderne agrarische boerenbedrijf. Dit boek is later te verkrijgen, dus voor de goede orde. Mensen die het hebben, die mogen niet naar huis zonder het boek aan te schaffen. Maar het begon hier al, op een zeedijk. In de Karekoendapolder, in het puntje, bij de oude sluis, die later door een dijkverhoging is verdwenen. Waar overigens ook meteen 40 paar huiswaarden zijn verdwenen. Maar dit zijn mijn handen. En hier hou ik mijn eerste nestschaal kikkerlieven vast op het moment dat de meeste mensen bedacht hadden, biologen, ornithologen, het toenmalige beginnende zoveel, de soort gaat uitsterven in Nederland. En ik had hierboven gezegd, maar dat heeft Luc natuurlijk weggehaald, want Luc is nogal eigenwijs zoals u inmiddels doorheeft, de Graanrepubliek. Nou is het een beetje geschiedvervalsing, en dat weet Frank, het is namelijk boven West-Nederland gefotografeerd. Maar het geeft een heel mooi beeld over hoe die Noord-Nederlandse kustpolders eruit zien. Akkerbouw, beperkte bouwplannen, dus niet zoveel gewassenvariatie, maar wel heel grote open, grootschalige ruimte met dijken en daarachter de zeedijk met de kwelder. En die combinatie, die openheid, dat monotone bouwplan met wintertarwe, wintergerst, wat koolzaad, her en der, luzerne. Daar is het gebied waar naast de grauwe kikkerdief ook de blauwe kikkerdief, de veldleeuwerik, de korte koning zich goed thuis voelt. Dus op het boerenland hebben die boeren, die al tegen natuur waren, per ongeluk ook nog hele mooie natuurwaarden per ongeluk georganiseerd. Maar het is wel de grootschalige landbouw waar veel mensen van dachten, nou, daar hoef je geen tijd aan te besteden. Dit is een vrouwtje grauwe kikkerdief. Dit is een beschermd nest, dus hier ook gewoon een kooi. We beschermen die nesten echt heel erg goed tegen twee dingen. Tegen vossen, steenmarters, loslopende honden en tegen vallend graan. Daar waar boeren, en daar hebben die Groningen boeren een handje van, te veel kunstmest erop gooien, gaat het graan heel gauw plat. Dat heet legeren. En dan ben je gewoon dat nest kwijt. Dus we doen gewoon ontzettend ons best. Dit is natuurlijk natuurbeheer op de vierkante meter. Maar het werkt wel. En op deze manier hebben we in Groningen, in Flevoland, Noord-Friesland, maar ook in Noord-Duitsland, in Denemarken, met heel veel vrijwilligers en collega's in het buitenland, al ontzettend veel nesten kunnen beschermen. Waar ik heel trots op ben. Ik woonde hier ooit achter, in het dorpje Nieuw-Scheemda. Ook zo'n gehucht waar vroeger de CPN nummer 1 was. En daar rijdt de tekker van boer Luchtenberg, die met zijn broer een bedrijf van 250 hectare runt, met voornamelijk tarwe. Een leuk detail is trouwens dat tot voor kort in een aantal dorpen nog steeds de communisten het ver wonnen van andere partijen. En dat een jaar of 10 geleden, maar Frank werd het ongetwijfeld beter, de CPN een afscheiding kende, namelijk de NCPN. En dat kwam omdat de jonkies waren het niet eens met de oude geluiden van het communisme. En de jonkies waren ongeveer 60, 70. En de oudjes waren ongeveer in de 90. Om even aan te geven dat de CPN niet echt veel jonge mensen aantrekt. Overigens is er één mooie weg. Dat heet de Hamer en Sikkellaan. Dat is een van mijn favoriete wegen in Nederland. Het meest gejatte verkeersbord van Groningen. Dat bord wordt om de havenklap door liefhebbers met een slijppolder afgehaald. Want die wil nou niet een bord wat Hamer en Sikkellaan heet, in je kamer hebben. Ik zou het niet. Maar goed, de grauwe kikkerdief. Om even aan te geven, dan ga ik met reuze stappen door agrarische natuurbeheer heen. Dat is een wat beladen begrip geworden, maar we hebben met boeren heel veel dingen gedaan met akkerranden en andere maatregelen. En dit is een stuk waar ik nog steeds heel graag kom.
de Duitse kant van de Dollardpolders. Dus dat is Duitsland, dat is niet dan met een D, maar met een T, Dollardpolders. En er is 4500 hectare ook winterweidsen, dus wintertarwe, met af en toe wat koolzaad. Hier boeren geen goudkikkerdieven, maar je ziet een vrouwtje op een paal zitten bij een van de grote boeren die ik daar goed ken. Elegante vogel, mannetje ziet u later. En dan zie je die groene strepen zijn de akkerranden. Die hebben we kunnen aanleggen met een goed gesprek met de minister in Hannover. En zo konden we een beetje experimenteren in het Duitse achterland, omdat het daar gewoon makkelijker ging dan in Groningen. En dan zie je de eerste jaar zat er helemaal niks. 10 jaar geen paar gevonden. De eerste randen worden aangelegd. 2 paar. Kan toeval zijn. 3 paar. Slechtste muizenjaar ooit. Kan toeval zijn. En vervolgens zie je daar gewoon de boel aangeswengeld worden. Dus dat trucje van die akkerranden en met boeren natuurbeheer organiseren werkte uitstekend. En heeft geleid dat er niet alleen grauwkiekendieven broeden. Dat heet in Duitsland de wiesenweien. Maar ook blauwe kiekendieven. Nou, dat is tegenwoordig in Duitsland de zeldzaamste vogel van allemaal. Maar 4 paar, waaronder 2 bij de boeren in Rijdenland. Maar ook velduilen, veldleeuwerikken. Echt een enorm klaverend succes. En dat is gewoon zo. En dat heeft we goed gedocumenteerd, wetenschappelijk onderzocht. En ook hier konden we met de grote graanboeren uitstekend samenwerken. Even kort hoe het gegaan is. Bijna uitgestorven. Dus ik begon een beetje zo eind jaren 80. Er was een gerucht. De goudkikker die zou broeden in de Karel Koenraadpolder. Nou, dat nest vind je, er komt van alles op gang. Ik ga met die grote boeren in gesprek, ik ben er van 5. Maar dit is het verhaal van de goudkikkerdief. En nu sla ik heel veel over. Ik kan eindeloze anekdoten vertellen over alle akkerbouwers en hun zonen en hun opa's en oma's en de cultuurhistorie. Ongelooflijk interessant, dat Groningenland. Maar ik ga nu iets anders doen. Want dit is een verhaal, een pagina uit het allermooiste vogelboek, in mijn ogen, wat in de Nederlanders is geschreven, Living on the Edge, van Leo Schwartz en anderen, over vogels die naar Afrika gaan. En dan zie je hier al, dat is even een overgang van cultuurhistorie naar wetenschap, dat iets van 20.000 geringde kiekendieven in heel Europa levert een handjevol terugmeldingen op in Afrika. En Afrika is heel fascinerend, want dat is ellende, de Sahel daar. Daar gebeuren allemaal dingen die zijn slecht voor onze vogels. En dit verhaal gaat dus vooral, wat hebben we gedaan en hoe als de vogels Nederland en vooral Groningen verlaten. Het is een terugmelding van een van de weinige kiekendieven die is geringd in Duitsland. Die is teruggemeld in Benin. Zie je daar de streep. En hier is de foto van de dame die het heeft georganiseerd. Die van begin jaren 80 in Noord-Rijn-Westfalen, ook in akkerland trouwens, haar werk deed. Doris Prunte, ze is 4 jaar geleden overleden, toen was al in de 90. Dus heel veel contact met Duitsers. En dit is de helweg Beurde. En Karel de Grote, die was al trots dat het in zijn rijk dat het allerbeste graangebied was wat er was in de tijd dat hij de baas was van grote delen van Europa. Dus we werken heel veel met Duitse, Deense, Franse en andere kiekendiefbeschermers samen. En het ringen was ooit de enige bron van informatie om te komen van wat gebeurt er nou met een vogel? Hoe oud worden ze? Waar gaan ze naartoe? Hoe snel doen ze dat? Nou, dan kan ik je zeggen dat je met die terugmeldingen wel wat weet, namelijk ze gaan naar Afrika, maar dat houdt ongeveer wel op. Dan komen we uit in de categorie, het zat er aan te komen. Er waren op een gegeven moment geruchten dat er zenders waren, satellietzenders, die voldoende klein waren om ook op een relatief kleine vogel als de goudkikkerdief te doen. En ik denk dat de goudkikkerdiefman die Siegfried nu bezig is te maken, is ongeveer de grootte van een mannetje. 270 gram, ongeveer zo'n beest qua vleugellengte. Heel elegant, heel klein eigenlijk, een torenvalk met lange vleugels. Maar heb je een kleine zender nodig die daar toevallig oppast? Nou, die waren op dat moment. Dus ik wist mijn voormalige bestuur te overtuigen van het gegeven, joh, ik heb geen geld. Maar als het me lukt om aan geld te komen, mag je mijn salaris inhouden aan het einde van het jaar. Het was in die tijd dat het nog leuk was om in natuurbescherming te werken. En zo konden we de eerste 2 satellietzenders kopen met de hulp van de Universiteit van Groningen en anderen. En konden we de eerste vogels gaan ringen. Deze vogel die heet Frans. Daar kom ik nog op terug. Satellietzenders, die communiceren met een satelliet en krijgt een paar keer per dag met een beetje mazzel posities door. Denk aan het plaatje van net. Die terugmeldingen van ringmeldingen. Hartstikke interessant.
En dan heb je 11, 12, 13 terugmeldingen, waarvan de helft hooguit enigszins betrouwbaar. En dit plaatje gebaseerd op deze terugmeldingen. U ziet ook dat we vogels hebben gevangen in Engeland. Zoals bijvoorbeeld één broedpaar altijd bij Stonehenge. Dan zit je, terwijl Stonehenge in de verte, ben je bezig kikdief te vangen in Engeland. Maar ook in de grens met Rusland. Dan zie je het bord Minsk 400 kilometer links en Moskou 450 kilometer rechts. Op die grens hebben we ook kikkerdieven gevangen. Ook in Polen, ook in Duitsland, in alle deelstaten, ook in Denemarken. Dus we hebben heel veel beesten kunnen vangen. Inmiddels meer dan 150. Met verschillende systemen. Maar je snapt wel, als je deze data bekijkt en je gaat dan nadenken over wat doen die beesten eigenlijk precies, wat is hun leven, hoe zit het in elkaar, dan kom je in een wereld terecht waar je verrast wordt door alle leuke dingen die je tegenkomt. En nu komt, ik ben heel blij dat de UvA hier ook aanwezig is. De grote doorbraak kwam toch wel toen er in Amsterdam fantastische loggers werden ontworpen, gemaakt, die zo goed waren dat ze nog veel meer informatie gaven dan die satellietzenders die een paar keer per dag in gunstig geval een positie doorgaven. Bovendien waren die posities vaak een beetje ruw. Kilometer hier, kilometer daar. Maar met de loggers van Willem Bouten en de UvA konden we veel meer. Alleen, je kon niet de vogel meer online volgen. Je moet hem dus in je systeem hebben van antennes. En dan kun je de vogel uitlezen. Dan heb je ook wat. Dan heb je echt over verschrikkelijk veel hele mooie data. UvA birdtracking gaan we eens op de website kijken. Een vogel. Dit is Arion. Hij is genoemd naar een landbouwer uit Zeewolde, die vanwege de enorme stadsuitbreiding van Zeewolde moest verhuizen naar de Rijdenwolderpolder, bij de Dollard. En dan zie je dat die antenne, want hij is daarvoor gevangen, die leest hem uit. Dus je krijgt fantastische data binnen, echt heel veel gegevens komen binnendruppelen. En dan zie je hier de echte Arion, die met trots dat beest loslaat. Dus al die vogels waar we bij boeren op bezoek zijn geweest, zijn natuurlijk ook, zijn we te gast bij boerengezinnen. Dus dat wordt losgelaten door de boer, door de boerin, door de oma, door de kleinkinderen. Het is echt onvoorstelbaar interessant hoe mensen betrokken zijn geraakt bij dit werk. Maar die vogel gaat ook wel naar Afrika toe. En deze vogel Arion is ook afgelopen jaar weer teruggekomen en heeft voor mij al 6 jaar achter elkaar op en neer gereisd naar een Sahelland. Kijk Willem, ik dacht, misschien ben je er wel. Nou ja, Willem heeft dit systeem ontworpen en dit systeem is werkelijk waar zo ontzettend goed dat deze data, die brengen ons bijna in het leven van zo'n kikkerdief. En ik heb met Teunis wel eens over dat je, wil je je soort snappen, dan moet je bijna in de geest kruipen van zo'n vogel. En het klinkt een beetje zweverig of zo, maar dat is echt hoe we het zien. En het is tevens het moment dat Elvira het eerste stuk voorleest. Magie van de vogeltrek. Het zenderen van vogels verandert magie in weten, in kennis. We weten nu hoe en waar vogels vliegen. En toch weten we niet alles. Want hoe weten ze de route? Communicatie. Er is meer dan wij kunnen zien. Meer dan wij kunnen meten. Door de opgebouwde kennis ontstaat er weer nieuwe magie. Magie die verder gaat dan alleen maar het wetenschappelijke deel. En ik heb het met mijn goede vriend Teunis heel vaak over. We zijn er echt van overtuigd dat die vogels ons dingen gaan leren waar we als mensheid, om het eventjes wat te algemeniseren, echt van kunnen leren. Ik denk ook daadwerkelijk, en dat zal in het debat hopelijk een rol spelen, dat als we het goed doen, dan kunnen we misschien wel een deel van de huidige landbouwproblemen oplossen. Want met alle respect voor de kennis van Louise Fresco en alle mensen onder haar, die hebben heel veel kennis van landbouwsystemen en hoe dingen werken, maar ja, die ecologie is van hele grote betekenis. En dan is het meereizen van zo'n vogel naar 2 continenten, of in ons geval ook zelfs naar India, 3 continenten, is daadwerkelijk geeft een beeld over hoe je landbouwsystemen wellicht kunt beoordelen op basis van het habitat gebruikt van zo'n grauwkikkerdief, of een grutto, of een andere vogel die gebruik maakt van het boerenland. Van vergis je niet, de grauwkikkerdief leeft voor 95% in zijn levenscyclus van boeren. Hij moet het hebben van akkers om te broeden. Hij foerageert in de Sahel. In Noord-Marokko moet hij ook boeren op bezoek. Dus hij moet het echt hebben van boeren. En als boeren iets verkeerd doen, dan gaat het ook verkeerd met die soort. Nou, het mooie is van, als je een tijdje
een organisatie heb kunnen leiden met zeer betrokken mensen die allemaal in de stand staan. Wij willen allemaal snappen hoe het zit met die kiekendieven. En ik had op een gegeven moment 10 mensen die konden werken aan akkervogels, aan kiekendieven. Dan mag je ook af en toe, als je wat handig het uitlegt aan beleidsmakers die je natuurlijk meteen intuinen, van een leuk reisje maken. Dan zeg je, ja, dat is heel belangrijk. En die agrarische systemen, daar moet je naartoe. Van, snappen. En plots heb je weer geld en dan kun je naar Marokko. Hier vonden we, die konden naartoe naar Marokko omdat we een mooie prijs wonnen in Duitsland. En dan konden we 4 reizen organiseren naar het oosten van Marokko. En Marokko was echt fantastisch. Fantastische mensen. Stap je auto, heb je natuurlijk geen geld voor dure auto's huren en zo. Dus alles doe je zelf en dan zit je op een boot vol arbeidsmigranten. Fantastisch om een keer mee te maken. En dan ben je plotseling zit je ergens op een plek waar jouw vogels met zenders ook langskomen. Berbers, fantastische mensen. Mochten mensen lichte vooroordelen hebben naar Marokkanen, ga er naartoe. En je beeld zal verschrikkelijk positief veranderen. Mooie landschappen, open landschappen, hoogvlaktes, gemiddeld zo 1500 meter hoog. Het kan gierend koud zijn en de volgende dag ontzettend heet. Je kunt geen vingers voor je ogen zien door storm. En de volgende dag heb je lekker een temperatuurtje. Hele mooie gebieden in Noord-Afrika, waar we nog nooit waren geweest om de soort daar te snappen. Fantastische tenten, dan word je uitgenodigd en dan voel je bijna een lomp in Nederland, waar je natuurlijk ook bent. En dan mag je daar thee drinken en dan verhalen horen over de landbouw in het oosten van Marokko. Gebieden waar het miegelde van de leeuwerikken. Wij dachten, die kiekendieven moeten daar sprinkhanen eten. Dat hadden we geleerd in Afrika. Sprinkhanen, sprinkhanen, sprinkhanen. Maar we kwamen geen sprinkhaan tegen. Wel hele mooie landschappen met heel veel variatie. Atlasgebergte waar het kan spoken. Ik heb nog nooit zulke zware en langdurige onweersbuien gezien als hier. Onnaberzaam, prachtig. Kamperen, nat geregend, hup, weer opdrijf naar de volgende plek. En maar reizen, en maar reizen, en maar reizen. Opgepakt door het Marokkaanse leger. Best wel onaangenaam moet ik zeggen. Ook alweer een louterende ervaring. En hier kom je Frans tegen. Ik noemde hem net. Die mooie foto van die vogel met die satellietzender is vernoemd naar Frans Barlijn. Hier is hij. En dit is een mooi verhaal. Dit is een anekdote over 1 individu. En wat ik nu vertel is geen grap, maar ik heb deze vogel als ei in mijn hand gehad. Een duiveneitje, 4 centimeter, bijna rond, wit, als we beginnen met broeden. Ik heb hem beschermd. Hij zat notabene bij een Brabantse boer. Ja, Lent, is echt zo. Een Brabantse boer. Ook een graanboer trouwens, die komen ook graag in Groningen boeren. En toen moest ik hem beschermen. Toen was hij 17 gram, ongeveer de helft van mijn pink. Dus heb je een eitje, heb je een pink. En toen ringde ik hem en 3 weken later en 3 jaar later of zo, toen hebben we hem gevangen, kreeg hij een zender om. Dit is Frans. Dus het individu, hebben we heel veel metingen van. Wat heeft hij gepresteerd? Hij is 7 keer op en neer gegaan naar Mali. Hij is 11 geworden. En vervolgens weet je ontzettend veel van die vogel. Maar het mooie is dat we patronen herkenden, die waren zo stabiel, dat we wisten al dat als we naar deze plek gingen, in Marokko, terwijl heel dichtbij Algerije begon, waar je ook al andere dingen zag gebeuren dan in Marokko, dan wist je al, daar gaan we kiekendieven vinden. Dat kan bijna niet anders. En zo geschieden. Hij is vernoemd naar Frans Barlijn met een Z. Hier is Frans. Mochten we vorige maand nog optreden in Willemshaven. Dus daar heb ik heel veel, daar ben ik heel trots op. Met hele goede, interessante wetenschappers mogen samenwerken. Dus een clubje uit Groningen, die gaat de hele wereld over en wordt iedereen geholpen om maar die kiekendief te beschermen. En dat vind ik ook een van de allerleukste dingen die we gedaan hebben. Gewoon spontaan, zonder allerlei plannen en zo. Met mensen samenwerken die ons verder hebben geholpen om de soort te leren kennen. En dan kom je uit bij deze man. Dus Frans, met een Z, die ik als ei vasthield en die later dus hier elk jaar kwam, kwam bij deze Marokkaanse boer terecht. En dan denk je, ja, dus een Marokkaanse boer. Een van de velen die hebben gezien. Maar dan kom je in gesprek en dan moet je uiteraard daar mee eten. En dan mag je in zijn boerderij overnachten. Iets anders dan de Groninger herenboeren met de grote boerderijen van soms wel 400 meter lang. Maar gewoon een leme hut. En dan blijkt dat hij de allerbeste, beroemdste schapenboer is en was van Marokko. Nou ja, dan denk je, hoe kan dat nou, hè? Je ziet die schapen en dan een heel bescheiden man verder. Dus helemaal niet een
pocher, maar gewoon iemand die gewoon vertelt waarom hij het zo doet. En denk je later, hoe kan het nou dat die Frans, onze vogel, er elk jaar komt? En het mooie is, dan mag jij, want ja, buiten slapen, dat mag niet, hè, want je bent de gast. Je moet in zijn boerderijtje slapen. Dat is eigenlijk gewoon een vierkant schuur van een meter of 20 lang en 8 meter breed. En dan blijkt dus dat deze man is zo beroemd, dat elk jaar komt daar de koning van Marokko, toen hij nog enigszins functioneerde althans, hij is nu heel vaak in Parijs, kwam er op bezoek om hem te eren. Dan slaap je op dezelfde leme vloer als een week daarvoor de koning van Marokko. Nou, ik zie het echt niet gebeuren als je in Finsterwolde gaat overnachten in een schuur dat daar een week daarvoor onze koning heeft overnacht op de grond. Maar wel dus in Marokko. Dat geeft het ook al aan dat A, die boer heel belangrijk is, maar ook dat die boer ook een voorbeeld kan zijn voor ons. Wat maakt het zo bijzonder? We hebben heel veel degradatie gezien. Dus landschappen die door overbegrazing zijn veranderd in kale steppes waar niks zit. En deze boer wil per se zijn grond doorgeven aan zijn beide zoons. Leuke kerels van begin 30. En dan ga je praten, hoe doe je dat nou? Nou ja, je moet gewoon niet te veel begrazen. Je moet gewoon slim boeren. En op een paar plekjes kun je wintergerst verbouwen. En het barstte daarvan de leuke soorten. Landschildpadden, allerlei kameleons, heel veel leuke vogels, hoenders enzovoort. En dan vertelt hij heel rustig. En dan denk je, ja, als deze boeren gaan verdwijnen, heeft het grote consequenties voor onze vogels. En dan zie je ook landschappen. Zoals dit. Dit is het landschap van de hoogvlaktes van Oost-Marokko. Goede landschappen. Weinig overbegrazing en onwaarschijnlijke aantal zeldzame leeuwerikken. Prachtig om daar naartoe te gaan. Het is echt aan te bevelen. Echt wat anders dan Schordel aan Zee. En dan zie je leeuwerikken, leeuwerikken en leeuwerikken. Ik ben wat gewend. Ik heb heel wat leeuwerikken in mijn leven gezien. En dan kom je erachter, er zijn wel achterlijke aantallen. En niet gewoon één soort, gewoon 9 soorten. Waarvan 4, volgens de boeken althans, heel zeldzaam. Dus je komt als een soort kuifje in Timbuktu, maar in dit geval kuifje in Oost-Marokko, kom je daar aan. En je ontdekt allemaal spontaan dingen. Die probeer je in het verband te zien van het leven van die grauwe kiekendief. Dus je probeert te denken als die vogel, waarom komt hij daar nou eigenlijk? En dan zie je al die nestjes. En ik ben geen Rob Bijlsma die even achterloos nesten vindt. Dus ik kom ze gewoon tegen, hier een nest en daar een nest. En dan snap je plotseling dat het gemis van die sprinkhanen die je verwachtte helemaal geen probleem is. En dan zie je kiekendieven. En dan zie je Frans ertussen die daar gewoon gaat slapen. Uit mijn hoofd 14 grauwe, 6 bruine kiekendieven en velduilen. De velduil is een beetje de nachtelijke equivalent van de grauwe kiekendief in deze gebieden. Dus in al die goede gebieden zie je dezelfde patronen. Goede boeren, gevarieerde landschappen, goed voedselaanbod, rust, ruimte. In dit geval, godzijdank, ook geen Europees landbouwbeleid die de boel komt te verklooien. Maar gewoon een mooi landschap waar een boer op een verstandige wijze zijn bedrijf wil overdoen aan zijn zoons. Dat noemen we duurzaam in ons deel van de wereld. Maar het is in grote delen van de wereld vanzelfsprekend dat je probeert je land beter achter te laten voor je kinderen, omdat je het hebt georven van je eigen ouders. En dan zie je, dat vind je braakballen, want ik heb een paar afwijkingen, beste mensen. Maar één daarvan is braakballen verzamelen en ook proberen te achterhalen die beesten eten. En dan vind je braakballen die meteen in je hand vergruizen. Nee, wat is het nou? En dan zie je allemaal zand of zo en dan kijk je beter. Het zijn allemaal ijsschaaltjes. Allemaal ijsschaaltjes. Of kleine pootjes van net geboren leeuwerikjes. Allemaal heel zielig, want ze zijn wel roofvogels, hè? En dan zie je dit en denk je, ja, wacht eventjes. Die hele kiekendief die over Noord-Marokko gaan, over Noord-Algerije en Tunesië voor een deel, die moeten wel bijtanken, willen ze de slag kunnen maken naar de Sahel. Ze moeten over de Sahara, ze moeten weer terug en ze moeten gewoon bijtanken. Ze kunnen niet in één keer door. Ongeveer 5200 kilometer. En dan kun je ze niet in één keer doen. Ze hebben gewoon een tankstation nodig onderweg. Nou, door die loggers, door al die mooie zenders, weten we gewoon precies wat ze doen. Hoe snel ze vliegen, hoe lang ze blijven, wat ze ook doen om in dat gebied welke landschappen te bejagen. En zo kom je erachter dat die leeuwerikken en die boeren die het goed doen van cruciale betekenis zijn. Stel dat deze generatie boeren, die laat zeggen op duurzaam, op een natuurlijke wijze boeren en een goede boterham verdienen overigens, ook nog eens bekend worden bij de koning van Marokko, dat die verdwijnen. Dat heeft hele grote consequenties voor onze trekvogels, waar we peperduur geld in stoppen uit Europa, die naar de Sahel gaan,
Een groot deel is het ook een lijstsoort. Maar stel dat ze het niet kunnen bijtanken in het noorden van Algerije en het noorden van Marokko. Hebben ze een probleem. Dus dat is een van de dingen die voor natuurbehoud in Nederland, of natuurorganisaties zoals weer Natuurfonds, IUCN, zou je denken van betekenis te zijn. Ik zeg er even bij, zou je denken. Want het is verbazingwekkend dat bijna alle grote natuurorganisaties in Europa beweren dat ze science-based bezig zijn. Je moet goede wetenschap bedrijven, dan gaan we op basis daarvan beleid ontwikkelen, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Maar dat heel weinig gebeurt met die kennis. Maar ik kan je nu wel zeggen, als die goede boeren, ook in Groningen, maar ook in Marokko of in de Sahel, zouden wegvallen door ons economisch systeem, dan knettert het hele systeem van migratie in elkaar. En wat is er nou mooier dan de fascinatie van de vogeltrek? Dat is echt verbazingwekkend, indrukwekkend. Daar kunnen wij ons niks meer voorstellen, maar dat is zo ongelooflijk knap georganiseerd. En die beesten zijn zo ontzettend slim, dat zelfs wij na 30 jaar nog niet helemaal goed doorhebben, tussen haakjes helemaal niet doorhebben, hoe het in elkaar zit. Dus we moeten nog heel veel leren, maar we gaan wel de goede kant op. Dit is een vrouwtje grauw kikkerdief. Nu gaan we eventjes een stukje verder. Dan gaan we 2000 kilometer naar het zuiden. Dit is in Senegal, in het centrale deel van Senegal. Het heet Kelkom, een groot savanne. Maar hij stond wel tot in de jaren 80 een enorm bos. Dat werd door de president van toen weggegeven aan een paar handige geestelijke leiders. En ze werden alle bomen gekapt. En nu is het een savanne. Maar het is wel een stadium van landbouw die wij als het ene laatste stadium beschouwen van het omvallen. Door overbegrazing enzovoort gaat ook hier de verkeerde kant op. Maar hier zie je wel, op dit moment, hele grote aantallen grauwkikkerdieven terug in het centrale deel van Senegal. Waar ongeveer, in totaal denken we, 25.000 exemplaren overwinteren. Er is een vrouwtje, voor de liefhebbers hier, en vooral voor Teunis, want Teunis is natuurlijk vooral geïnteresseerd in steltlopers. Teunis, dit is nou een vrouwtje en heeft een witte stuit. Geintje. Maar dit is dus een heel ander beest dan de vogel die zich aan het maken is. Het mannetje is gewoon asgrauw, is elegant. En het vrouwtje is wat groter, wat lomper. En zo zie je ook dat het heet seksuele dimorfie in de biologie. Dat is ook een taakverdeling die heeft te maken met de grootte enzovoort. Maar dit is een vrouwtje, ergens ook boven een savanne, bij geluk gefotografeerd. Omdat ik toevallig mijn telelens uit het raam had hangen. En nu komen we op een episode. En dat... Daar gaat Elvira wat over vertellen. Dit is het verhaal van de tovenaars in het oosten van Niger. Hele wijze mannen. Ontzettend wijze mannen. Kijk er heel goed naar, want hier gaat ook tevens een filmpje starten. De mensen van werkgroep Grauwe Kiekendief hadden in 2007 14 grauwe kieken met een zender rondvliegen. Katrien, Frans en Merel hadden in zomer 2006 een zender gekregen. In 2007 waren daarbij gekomen Grazina en Halina uit Polen, Dzima en Folia uit Wit-Rusland, Doris, Margaret, Theodora uit Duitsland en in Nederland Edzard, Fenna, Jinte en Sigrid. 14 vogels in zo'n uitgestrekt gebied als de Sahel. Voldoende coördinaten om op af te gaan en om de gebieden op grauwe kiekendief te inspecteren, zou je denken. Maar zo makkelijk was dat nog niet. Het was een kwestie van de geplande route rijden, tellingen doen, slaapplaatsen bezoeken, of tenminste opzoeken, en vooral opletten, waar zitten veel sprinkhanen. Op de eerste plek, bij het plaatsje Hamdilai, was de slaapplaats van de vorige reis helaas verlaten. Wel zagen de mensen, de kiekendiefmensen, 10 grauwe kiekendieven vliegen. Dus er moest ergens in de buurt een plek zijn waar die samen de nacht doorbrachten, zo redeneerden ze. 3 avonden lang besteden ze aan het uitkammen van het gebied. Dat leverde een mooie lijst aan waarnemingen op. Met onder andere 100 ooievaars, 23 kleine torenvalken, grijze wouwen, zwaluwstaatwouwen, 3 bruine kieken, een mannetje steppenkiek, hop, tapuit, roodkopklauwier en slangenarend. Maar helaas geen kiekendiefslaapplaats. We hebben sterk het gevoel gehad dichtbij te zijn geweest, noteren ze teleurgesteld in hun dagboek. En zo ging het op iedere plek waar ze grauwe kiekendieven zagen. Wel hadden ze op een aantal plekken vermoedens van slaapplaatsen, maar nergens vonden ze een groepje kieken op de grond bij elkaar. 0 braakballen.
Moedeloos werden ze er bijna van. Toen kwamen de Nigerese counterparts, Abdoulaye en Kailou, plotseling met een briljant idee. Laten we het dorp van de tovenaars bezoeken. De Nederlanders, met al hun nuchterheid, reageerden wat lacherig. Tovenaars. Maar goed, de reis was op een dusdanig dieptepunt beland dat ze wensten gewoon op een Nederlandse zeedijk te staan en 's avonds aan de boerenkoolstampot te zitten. Alles wat de reis kon doen kantelen was welkom. Ze kwamen toch in dat buurt van het dorp, dus ze dachten, ach, laten we het proberen. Op het eerste oog leek het een normaal Nigerees dorpje, met hutjes, gierstopslag, een pleintje met een waterput, kinderen die naar ze toe kwamen rennen. Het verhaal ging dat er de week daarvoor een basketballer was geweest. Het lukte hem niet om succes te boeken in zijn sport. En na zijn bezoek aan het dorp scheen het nu een stuk beter met hem te gaan. Ook de minister van Landbouw was langs geweest. Hij wilde weten waar de giraffen zaten. En de tovenaars voorspelden hem de plek. Een bezoek aan de tovenaars kostte €75. Wat voor Nigerese begrippen een redelijk fors bedrag is. De helft moest vooraf betaald. De andere helft achteraf als de voorspelling uit zou komen. Dus Ben stapte een donkere hut binnen en nam plaats op een gammele oude bank waar hij meteen doorheen zakte. En een paar mannen begonnen in het zand te tekenen. Er moest ook een geit worden geslacht, want het bloed van die geit hoorde bij het ritueel. Ben had meteen door dat dit bloed serieus was. De mannen die tekenen hadden een bijna heilige uitstraling met hun lange blauwige gewaden. Doorleefde ernstige gezichten vol groeven. Ze gooiden fijn zand op de grond, waarin ze met de vingers allerlei patronen trokken. Dit ritueel herhaalde zich een paar keer, totdat een man in een paars gewaad vertelde waar ze moesten zijn. Ze wisten al dat de Nederlanders zouden komen, wat ze precies zochten en dat het maar niet lukte. Kaarten van het gebied hadden de mannen niet en ze kwamen ook nooit buiten het dorp. Maar ze waren heel stellig en wisten in het Hausa te vertellen dat de Kikkerdiefmensen een volle dag naar het noorden moesten rijden. Daar zouden ze bij een dorpje komen, over een heuvel gaan, rechts afslaan en bij een meertje aankomen. Op die plek zouden ze kikkerdieven zien. Het team reed er verwachtingsvol naartoe. Aangekomen in dat dorp wees de chief ter plekke, het dorpshoofd, de bewuste heuvel aan. Een heuvel van lateriet. Zo'n 30 meter hoog, van waar ze zicht hadden op een niervormig meertje. Ondiepe oeverzones van 10 tot 20 meter breed, met allerlei fourragerende reigers, bokjes, witgatjes, bosruiters, gele kwikken. Het miegelde er ook van de slangen, gevaarlijke soorten, maar de jongetjes uit het dorp hadden allerlei trucjes om ze te vangen. Rondom de natte zone was landbouwgrond, met wat struikjes hier en daar. Er groeiden alsemachtige plantjes die een zeepgeur afgaven als je er doorheen liep, in een donkere, kleiige bodem. De kiekendiefmensen stonden op de heuvel toen er een steppenkiekendief kwam aanzeilen. En een bruine en een grauwe. Ze zagen meer en meer kiekendieven. De tovenaars hadden gelijk. Voor het eerst zagen ze maar liefst 9 steppenkiekendieven bij elkaar. Verder telden ze 20 bruine kiekendieven en een handvol grauwe. Verguld waren ze met de 20 braakballen die ze vonden van een steppenkiekendiefvrouwtje. Vanaf dat moment kantelde de reis van een hopeloze missie naar een geslaagde expeditie. Het komt er kort op neer dat je op een gegeven moment elk stapje wat je zet in onderzoek, satellietzenders, UVA-bitloggers, reizen, data, publiceren, ik denk van, en nu snap ik het wel. En dan wordt die arrogantie die dan toch een beetje insluipt, afgestraft door tovenaars uit een beroemd dorp in Niger, die ons leerden dat het ook anders kan. Ik geloof daadwerkelijk dat Afrikanen ook iets hebben wat wij zijn verloren. Namelijk een soort gevoel van richting geven, een soort van zevende zintuig of zoiets. Het is onvoorstelbaar indrukwekkend om daar, ondanks dat je door een bank zakt, mag zitten. Afrika dus, Sahel. Grootschalige landbouw, net als eigenlijk in Oost-Groningen. Ook hier zie je de goudgeelheid, maar het is allemaal gras. Gras, gras, gras. En dit is wel het landschap waar die beesten zich thuis voelen. Ze houden gewoon van open landschappen. Dus in die zin is het helemaal niet zo gek dat ze zijn neergestreken in de akkers rond Finsterwolde en rondom Winschoten.
dit soort mensen kom je tegen. Je ziet meteen dat hij een Nederlandstalige brochure van ons heeft gelezen. Een header die ook weer interessante informatie geeft over de gebruiken, waar ze zitten, et cetera. Dus je komt ook, net als in de Groninger akkers, of de Flevolandse akkers, of de Duitse akkers, heel veel boeren tegen. En met al die boeren heb je natuurlijk gepraat. Dat geeft een beeld hoe ze het land bewerken, wat ze doen. Per ongeluk, want ze doen het ook voor een toekomst. Maar ze doen ook gingen dingen vaak goed. En toch gaan er ook veel dingen mis in Afrika. De Sahel, nou, dat is een aardig lapje van de wereld. Dakar, waar net trouwens de beide mannen. Eén was de legendarische Wim Mulier, een Zeeuw die al bijna 40 jaar in Dakar woont. En daar werk heeft gedaan voor de VN onder andere. En onze voormalige penningmeester Len Smits, die uit Emmen ons altijd heeft geholpen. Dus met heel veel vrijwilligers en heel veel low budget hebben we heel veel reizen gemaakt. Maar al die stipjes hier zijn dus de zendervogels die op die plekken hebben overwinterd. Denk even aan het plaatje van die ringen waar ze ongeveer terechtkomen. Van deze plekken weten we exact waar de vogels uiteindelijk hebben overwinterd. En de rode stipjes zijn de plekken waar we ook braakballen hebben kunnen verzamelen. En inmiddels hebben we al meer dan 50.000 prooienresten verzameld. Maar je komt ook vogels tegen waar we hier heel veel geld aan besteden. Door bijvoorbeeld in de duinen beheer te plegen. De tapuit die van heel Siberië tot uit Alaska naar die trog gaat die de Sahel heet. Dat gaat een immense aantal. In dit gebied in Senegal is het de algemeenste zangvogel die we zien. Gebied ongeveer de grootte van het Oldambt. En we schatten het aantal tapuiten op meer dan 400.000. Moet je je voorstellen. 400.000. En overigens dat filmpje van net. Dat is met mijn Lumixje gemaakt, zo op een statiefje. Dan ben je aan het tellen en zo. Hè. Die vonden we dankzij UFA-bitloggers. Dan vind je een plek, die gaat er naartoe. Voilà, je vindt daar een plek. Dan vind je 4.000 grauwkikkerdieven op één plek. 4.000. En de grootste slaapplek ooit gevonden was daarvoor. In Surat in India, de grens met Pakistan, waar veel gedonder is altijd. En dan vind je een slaapplek die is gewoon 4-5 keer zo groot. Dan denk je, is dat goed? Dus spectaculair. Je arm stokt, je tentje staat daar en je zit midden in een slaapplek waar het miegelt van de beesten. Maar er komen ook 15.000 kleine torenvalken langs en onwaarschijnlijk veel koerijgers en slangenarenden. Dus je zit midden in een wereld die onbekend is en die je alleen maar kunt opzoeken omdat je je vogels kunt nareizen omdat ze zenders hebben. Dus 2005 en 2009 waren wel de jaren dat wij versneld konden gaan onderzoeken, met weinig middelen nogmaals, in de Sahel. Ooievaars, nou, ongeveer een van de saaiste vogels van Nederland, sorry Kester. Nee, we gaan binnenkort gaan het over hebben. Maar de ooievaar is natuurlijk wel een onwaarschijnlijk interessante vogel. Want wat doet hij ook? Hij jaagt ook op sprinkhanen. Dus waar je veel ooievaars ziet, heb je ook veel sprinkhanen. En dan ben je aan het tellen en doe je een plossing, dan vliegen er 500 of wel eens 1000 ooievaars op. En die eten sprinkhanen. Die rollen eigenlijk binnen een mum van tijd lopende en vliegende hectares sprinkhanen op. Het gaat om tientallen kilogrammen die ze gaan opeten. En als je goed kijkt, ziet er een deel van die ooievaars, die maak je ook even met een camera die je toevallig bij je hebt, hebben witte poten. En dat is, ooievaars hebben hele gevoelige poten. En door ze onder te schijten, hebben ze een soort zonnecrème factor 60 op hun benen. Polen, waar we veel gedaan hebben. Fantastische mensen, hebben ze geholpen met een project. Dan ga je met Polen ga je ook beesten vangen. Dit is Dominik Krupinski en Jurek, een van zijn medewerkers. Dit is de jonge Jurek, de vogel Jurek. En die kun je dus ook opzoeken. En op dat moment, dat hij beschermd was, die zie je ook, het gaat om een beschermd nest, geef je een jonge vogel een satellietzender. En dan weet je al, als hij het overleeft, gaat hij natuurlijk naar Afrika toe. En dat deed hij ook. Hij kwam midden tussen de Touaregs terecht, behoorlijk noordelijk in Niger. Dat kon toen nog, kon je daar naartoe. Tegenwoordig is dat no-go area. En daar vind je een vogel terug die natuurlijk jou de weg wijst naar een interessant dieetverhaal. Je vindt braakballen, je gaat tellingen doen, je hebt weer met boeren te maken. Je doet je trucje eigenlijk van tellingen. En zo kom je weer dichtbij de ecologie van de soort. Dit is Dominique. Hè, dus dat is hij rechts, stoere Paul. Weinig woorden, lijkt wel een Groninger boer. En dan vind je in het Bar W, helemaal in het zuidwesten van Niger, je tentje, je kunt niks vinden, je vindt misschien een slaapplek in de verte. En de volgende dag doe je tellingen, je gaat je tentje oprollen en je gaat alles in de auto gooien. En dan vliegt er een vogel naar je toe. Je pakt je camera en het is Dominique uit Polen. Die hebben we anderhalf jaar ervoor gevangen op het drielandenpunt van Oekraïne, Wit-Rusland en Polen. Dus een vogel die je kent, die je in je handen hebt gehad, die is vernoemd naar je collega in Polen, zie je plotseling terug.
in Niger. En het gekke is dat je, als wetenschapper moet je natuurlijk geen, mag je geen emotie tonen. Ja, een vogel en een nummer zoveel, en, weer een punt erbij. Maar dan zie je die vogel, die ken je ook, je hebt zijn jongen in zijn handen gehad, je hebt hem gevangen. Zijn vrouwtje was mega agressief. En dan heb je die vogel plotseling boven je tentje in Niger. Op een plek waar ook leeuwen en olifanten overigens voorkomen. En dan blijkt dat op die plek dat ze geen sprinkhanen eten, maar dat ze kameleons eten. Van die kleine kameleontjes die heel talrijk zijn, naar blijkt. En dan vraag je je counterparts, Abdelijn en Kailou, twee fantastische Nigerijse jongens, die met ons samenwerken, die hele goede ogen hebben, 8 talen beheersen, de veiligheid kunnen inschatten. Waarom eten ze nou kameleons? En dan komt er een verbluffend antwoord. Omdat ze lekker zijn, Ben. Ja, dan denk je, verdomme, ze hebben gelijk. Dus ze zijn lekker. Maar dat is wel, dus dat, ze eten gewoon wat ze talrijk kunnen consumeren. Maar het is wel weer een punt op de kaart. Alweer een plek waar een gevarieerd landschap ook leidt tot een gevarieerd dieet. Dit is de overwinteringsplek van Frans met een Z. U weet wel, van het ei. Onze grote held uit Scheemda, die bij Boer Loeters altijd broedde en later bij Oude Schans. En ja, dan ben je in Mali. In de buurt van Bamako ga je nog een stuk naar het zuiden toe. En dan kom je in een vrij ongeschikt landschap. En plotseling gaat het landschap weer open. Daar hou ik van, open landschappen. En plotseling gaat het landschap open. En komt er weer die mooie goudgele glans overheen. En voilà, een slaapplek met 70 beesten. En dan ga je die tellen. En dan heb je nummer 1, nummer 10, nummer 70. En nummer 71, daar komt hij weer aanvliegen. Frans, half in donker. En op dat moment waren we met z'n vieren, we waren zo blij en we traanden en we waren helemaal gelukkig dat we onze vogel weer terugvonden in Mali. Dezelfde vogel die we ook zagen in Marokko. Die vogel dus. Dit is even een technisch verhaal, maar dit gaat over één ding. Dat is het enige wat telt, is dat ik laat zien dat die vogels met zenders patronen laten zien. Deze vogel, een vogel die notabene in de akker aangrenzende de toenmalige woonplaats van Lenie t Hart heeft gebroed. Jawel, Lenie t Hart, u kent haar wel. En die ging altijd naar het grensgebied van Mauritanië en Senegal in het noorden. Bij de Senegal rivier, prachtig mooi rijk landschap. En schoof door naar het noordwesten van Senegal om vervolgens te eindigen in het Delfzijl van Senegal, namelijk Nioro du Rip. Vooral du Rip. En dat deed je elk jaar. Jaar 1, jaar 2 en jaar 3. Dit patroon zien we bij alle kiekendieven. Dus ze hebben onvoorstelbare, voorspelbare patronen. Waaraan doen ze dat? Terwijl in alle handboeken staat het verhaal dat ze flegmatiek zijn en eventjes achterloos naar West-Afrika vliegen. En dan gaan ze naar Midden-Afrika en dan gaan ze terug via Italië enzovoort. Dat doen ze niet. Ze investeren in conservatisme, zou je kunnen zeggen. Ze investeren in kennis. En dit is een van de voorbeelden van een vogel die elk jaar hetzelfde deed. Want inmiddels is ze overleden. Sprinkhanen. Ik zei het al eerder. Sprinkhanen zijn fantastisch. In Groningen zijn het veldmuizen. Af en toe veldleeuwerik, wat gele kwikstaarten. Maar sprinkhanen zijn onwaarschijnlijk veel leuker dan veldmuizen. Jeroen, bijna net zo leuk als regenwormen. Echt waar. Ontzettend leuke beesten. Vooral als ze in je broek kruipen en je begint te bijten en zo. Je kunt ze maar niet kapot slaan. Dat zijn rotbeesten. En eerst ja, dan ben je aan het tellen en dan zie je duizend van die beesten wegvliegen. Waarvan natuurlijk 990 de goede kant op vliegen. En 10 komen op je af. Paf, paf, paf. Echt rare beesten. En later ga je eraan wennen. Maar je snapt wel één ding. Sprinkhanen zijn de veldmuizen van Afrika. En zonder sprinkhanen heb je geen ooievaars. Heb je geen scharrelaars. Heb je geen klapeksters. Heb je geen kiekendieven. Dus wil je wat meer weten over de kiekendieven of over de ooievaars, dan moet je investeren in sprinkhanenkennis. Het aardige is dat je als vogelaar, doe je alles, een beetje tellingen hier, de Waddenzee en leuke soorten zien. En vervolgens word je specialist op die ene soort. Maar om die soort te snappen word je weer een generalist. Want je moet alles weten van de veldleeuwerik, van de veldmuis, van sprinkhanen, etc. Zo geschieden de laatste 30 jaar. Dit is een sahelscharrelaar, een hele mooie vogel. En één ding dat je zeker, als je die vel ziet, dan barst het ook van de sprinkhanen. Let op, want dit is een vrij gruwelijk tafereeltje. Eén sprinkhaan, notabene door onze auto in de bek gejaagd van deze sahelscharrelaar. Paf. Taf.
kijk eens eventjes, een monster. Het duurde een half uur voordat deze, laten we zeggen, de Terminator onder de sprinkhanen eindelijk naar binnen werd gewerkt. En het kostte die Sahelscharrelaar, toch geen kleine jongen, echt moeite om die sprinkhaan te consumeren. Dit was het allerslechtste sprinkhanenjaar ooit die we hebben meegemaakt in Sahel. We zagen ze bijna niet. En de enige dus die we die dag wel zagen, eindigde voor mijn telelens. Best aardig van die scharrelaar. Bitsprinkhanen. We hadden niet het gevoel dat bitsprinkhanen überhaupt belangrijk waren. Maar het blijkt gewoon dat iets van 15% van het dieet in India, in Niger, in Burkina Faso of Senegal bestaat uit bitsprinkhanen. En het zit alleen maar in struikjes. Dus als je een kikkerief ziet, zit helikopteren boven een struikje, dan weet je al dat hij op bitsprinkhanen jaagt. Interessante soort. Onwaarschijnlijk mooie foto van Wim Mollier. Deze soort is een soort Olympische sporter verspringen. Een klein sprinkhaantje, Acorhiva clara. Heel algemeen, soms wel meer dan 800 per 10 vierkante meter. Maar zo talrijk dat als we daar veel voorkomen, dan gaan alle ooievaars, alle tapuiten, alle kiekendieven gaan op deze soort jagen. En nu komen we uit op een interessante episode. Dit is een vogel die wij met een UVA-bit-logger hebben uitgerust in Senegal. Hij bleek te overzomeren in het noorden van Portugal en Spanje. Hij kwam terug naar Senegal op dezelfde plek. Hij sliep zelfs op dezelfde slaapplaats. Overdag zat hij zelfs in hetzelfde struikje tegen de zon. Dit is een vogel die zwart is. En die, als je daar beneden kijkt, dan zie je nog iets vaags. Dat is een acarifa. En waar die bitspinkhaan in het struikje zit, die vogelspinkhaan vliegt weg. Dan zie je aan deze vogel hoe hij jaagt, welke soort hij bejaagt. Want wat doet zo'n acarifa? Die heeft in de gaten, dit is foute boel. Kikkerief ziet hem. Kijk. Dat is die sprinkhaan. Kijk, dit is die felle blik die ook zometeen Siegfried gaat vastleggen. Die trouwens ook voortreffelijk is te zien op deze fantastische afbeelding. Maar dan zie je dus het volgende. Zo'n sprinkhaan die springt. Kikkerief gaat erop. Dat gebeurt in een tiende seconde. Een soort acrobatische tour. En op dat moment dat die sprinkhaan denkt, nu heb ik je, gaat hij nog een ronde maken, nog een salto. Hij maakt één salto, zo hoog ongeveer. En dan kikkerief erop en dan denkt hij, nu heb ik je, gaat hij tweede keer. Maar kikkerief weet het uiteraard. En die heeft dan nog een salto in pad en dat gebeurt in een halve seconde. Dan zie je een paar dingen gebeuren. Die zijn spectaculair. Maar dan weet je al dat hij jaagt op deze Olympische sporter. Die Acorhiva clara, die kleine, propperige, zeer talrijke sprinkhaan. Dus je gaat bijna een sympathie krijgen voor sprinkhanen. Vooral als je het tegenkomt in draakballen. Dit is een held van ons. Dit is Edwin. Hij is vernoemde Edwin Baai, de technicus van de UvA. Oh, sorry. Ik maak een fout, beste Heeft mensen. Niks. Ga je het vertellen over zwarte kiekendieven? Want dit is een zwarte. Melanistisch noemen we dat. In oude literatuur kom je de grauwe kiekendief tegen als aschgrauwe kuikendief. Askleurig, ja, dat klopt wel wat betreft het mannetje. Maar er is ook een donkere variant, bijna zwart gekleurd. Melanistisch noemen we dat. Deze variant is ooit één keer bij Finsterwolde waargenomen. Pas later vastgesteld toen fotograaf Hans Hut eens door zijn immense archief struinde. Maar daar is het bij gebleven wat Nederland betreft, voor zover bekend. Reis je in de wintermaanden naar de Sahel, dan kom je ze daar heel veel tegen, die zwarte kiekendieven. In Senegal lijken ze meer voor te komen dan in andere West-Afrikaanse landen. Zo'n 4% van de waargenomen gouden kiekendieven heeft daar een melanistisch uiterlijk. Lange tijd was niet bekend waar zij hun broedgebied hadden. Maar dankzij het eerder genoemde onderzoek onder leiding van de Spaanse Beatrice Arroyo weten we nu dat het moet gaan om in totaal ongeveer 1500 donker gekleurde individuen. En dat op een totaal van 150.000 tot 200.000 normale grauwe kiekendieven wereldwijd. En die melanistische die broeden in het noordwesten van Spanje en in het noorden van Portugal. Er zijn broedkolonies met 50 tot 100% melanistische grauwe kiekendieven. Heel zelden wordt er één in Polen gezien, eentje in België. En de mensen van werkgroep Gouden Kiekendief hebben een keer een half melanistisch mannetje gevangen in Engeland.
Ondertussen zijn de melanistische kieken tijdens slaapplaatstellingen wat beter bekeken en ze vertonen duidelijk ander gedrag dan de andere gouden kiekendieven. Ze komen nooit alleen een slaapplaats binnenzeilen, altijd met z'n tweeën, drieën of vieren, allemaal zwarte beesten en ze zijn minder sociaal. Maar verder is er nog weinig onderzoek gedaan naar deze vreemde vogels. Het zou interessant zijn hun DNA te bestuderen en te vergelijken met dat van andere gouden kiekendieven. Dus Edwin, nou ja, nogmaals, dat is de eerste UvaBIT-man die we vingen in Bellingwolde. Overigens een van de mooiste dorpen van Noord-Nederland. En ja, hier zie je dus zo'n vogel die je kent, die je ook door en door kent, die geboren is bij Boer Oostdijk. Een van de 5 actievoerders van begin jaren 90. En ja, het gaat om spinkhanen. Dus hij demonteert zo'n spinkhaan, poten gaan eraf, kop gaat eraf en eet dan het achterlijf op, ongeveer zo'n stukje, noem het een frikandelletje. En dat gaat maar door. Dus de hele dag eet hij spinkhanen. En dat is gewoon heel profijtelijk voedsel. Eigenlijk hebben ze het vrij makkelijk in Afrika. Het gaat ze vrij simpel af, zelfs in jaren met weinig spinkhanen. Braakballen, nou, alles is schaars. Dus ook een braakbal wordt heel snel gedemonteerd. Omdat er zit nutriënt in, er zit ook natuurlijk nog vocht in. Dus heel snel moet je ook opschieten met braakballen verzamelen. En er zijn er kevers die zijn je voor. Dus je moet echt je best doen om een voldoende steekproef bij elkaar te rapen. Maar het is natuurlijk wel een mooi sport. Dieetkeuzeonderzoek ben ik erg voor, want zonder dat je weet wat een vogel eet, kun je het niet correleren aan landschap, gebruik, diversiteit, etc. Bovendien houd je jezelf oneindig bezig in de winter. Overigens, de braakballen van Afrika zijn voor ons te moeilijk. En we huren een Franse expert in die onze braakballen, ongeveer 100 per slaapplek, er doorheen jast en daar hele goede analyses mee doet. Dus we doen het niet allemaal zelf, want sommige dingen zijn gewoon te lastig om zelf te kunnen doen. Maar wel dus proberen te snappen wat die beesten daar doen, hoe ze het land gebruiken en wat eten ze. Dan kom je uit op landgebruik, dan kom je uit op wat gebeurt in Afrika. Nou, er gebeuren hele interessante dingen, ook dingen die best positief zijn. Er staan ook in Alvira haar boek een aantal voorbeelden van. Maar momenteel is er wel een strijd om schaarste, waar niet, zou je kunnen zeggen. En vooral in landen als Niger, Nigeria ook, maar zeker ook derde van Mali, is er nu een strijd gaande om land tussen akkerbouwers, de gerstverbouwers, de gierst, en zo ook zelfs mais wordt verbouwd tegenwoordig, en de veejongens die vanuit Burkina Faso naar Mauritanië gaan en terug. Dus dan zie je heel veel gedoe, politieke strijd, dat is wel het gevaar voor de komende jaren, denk ik. Maar als je met deze mensen praat, die hebben ontzettend veel kijk op jouw vogels. Die laten ze hun vogelboek zien uit Nederland. Oh ja, die kennen ze wel. En in Afrika hebben ze niet de gewoonte zoals wij wel hebben om een vogel een naam te noemen. Dus deze herders, die noemen de vogel niet gouden kiekendief. Wat natuurlijk weer een onverbijsterende, onelegante, bijna bureaucratische naam is. Maar let op, beste mensen, vooral dames. Hier wordt hij als volgt omschreven. Het is de vogel die vliegt zoals onze vrouwen dansen. En u snapt wel dat de volken in de Sahel vinden dat hun vrouwen het allermooiste dansen. En ik kan ze moeilijk ongelijk geven. Maar dat is de manier om aan te geven hoe het werkt. En u stelt u voor, als je een kudde koeien met geiten erbij door de Sahel heen begeleidt en je moet honderden kilometers lopen, dat je continu wordt vergezeld door je kiekendieven. Want die koeien jagen die spinkhanen op. Dus ze kennen die soort door en door. Dus je laat eens een boekje zien. En later hadden we ook informatiemateriaal. Ze zijn bijna blij, want dit is de compagnon. Dit is hun vriend, die spinkhanen opeet. Fantastisch. Dit is Edwin weer. En Edwin is hij kende ons, wij kenden Edwin. Nou, dan moet je voorstellen dat je niet weet waar hij precies zit. Maar je weet wel dat hij jaren voor altijd op dezelfde plek sliep. In hetzelfde boompje zelf. Dit is ook in het westelijke deel van Senegal. Je weet, hij moet daar zitten. Je laptopje open van Willem. Zet hem aan, knopje aan en dan gaat hij draaien, antenne op het dak en plotseling hoor je pling. Dan komt er een mooi groen vakje uit en dan ben je blij en dan weet je hij is er. En dan zie je daar een struik en dan zie je niks. En dan laat je je gehuurde auto een beetje doorrijden en dan zie je nog niks. En dan kijk je dus en dan zie je, ah, dat is hem. Dat is onze Edwin, die ik ook ken als jonkie tot volwassen man zou je kunnen zeggen. En dan zie je Edwin denken, fuck, daar heb je die koks weer. Met zijn rare kijkertje en zijn telescoopje. Hoe kan dat nou? Maar dat is verbazingwekkend hoe dat werkt. En de meeste kiekendieven zijn in Afrika vrij schuw.
In tegenstelling tot India zijn ze veel tammer. Dus de omgang van mensen zie je terug in het gedrag van zo'n kikkerdief. Maar Edwin die kent ons zo goed dat je op een gegeven moment in alle standen kon fotograferen. Hij ging op een gegeven moment bijna door onze auto heen als wij daar stonden te tellen of zo. Dat was echt verbazingwekkend. Je kijkt elkaar aan, ja mooi, hè, Groningse hooi. En dan zie je dus jouw vogel terug in een struikje. Wat we niet wisten overigens, dat alle kikkerdieven van 10:30 ongeveer tot 4:30, is het zo heet, allemaal in bomen zitten. Gewoon puur om af te koelen. Zo ook Edwin uit Bellingwolde. Bloedvogel bij een boer Oostdijk. Dit is hem. En je kon hem en kijk hoe mooi die UvA-bitloggers zijn ontworpen. Fantastisch. Ik ben er bijna, Luc. Nou, je kunt ook niet laten je moet gewoon ontbijten. Je moet je gekochte brood daar opeten. En dan kijk je uit over die vlaktes in Niger. En dan zie je de vette giraffen. Beste mensen, de Bali is al ultiem geluk. Maar dit is echt ultiem geluk. Hier voel je, vooral als je weet dat er 5 foxkestrels onder je nestje hebben. Dit is echt het ware leven. Dus je kunt wel een beetje lopen pielen in Nederland en tellingje doen hier en je data binnenharken. Maar als je niet gaat kijken in de Sahel, dan weet je daadwerkelijk helemaal niks. Nog één afsluitend stukje van La Fira. Ja, ik ga een gedicht voorlezen. En dat gedicht is geschreven door een dierbare vriend van Ben en mij. Mensen uit Groningen kennen hem wel, Alfred van Hal. Hij is dichter, schrijver, oud-dijkgraaf. En hij schreef speciaal voor dit boek een gedicht. Grenzeloos. Op de hoge deltadijk tuur ik gespannen, wellend water op mijn lijf, naar een groen tapijt, luzerne, uitgerold langs poldersloten, lange linten in de klei. Ooit voeren hier de vissersboten, nu liggen akkers zij aan zij. Achter mij de ruige kwelder, dollardgeuren, basiskleuren, zilt dat aanschurkt tegen zoet, verlangend vorsend naar mijn liefde, die hier ergens broeden moet. Dan opeens waar ik op hoopte, soepel, zwevend, flegmatiek, in de glazen van mijn kijker vliegt de koninklijke kiek. Met dat ene nest begint mijn hartstocht voor dat intrigerend beest. Ik heb zijn ratelende reizen vanaf dat moment bemind, maakte kennis met zoveel. Kiekenleven werd een feest. Ben in boerenkeukens, verre oorden, zelfs in Afrika geweest. Naast gevoelens van succes schrijnen zielepijn, tristesse. Zo is met boeren bobo's te vaak kansloos overlegd. Ik heb het zelf voorzegd. Wie van de bierkei ruim wil winnen, moet met de moed der wanhoop steeds opnieuw beginnen. Ik ga verder buiten grenzen van ons overvolle land, waar vaste waarden wijken voor belangen, dodelijk voor mijn verlangen. Om te slagen, niet te falen in het beschermen van de kiek. Want die kiek staat voor iets groters, voor natuur in brede zin. En die lijdt verschrikkelijk, staat voortdurend in de min. Zoals de kiek vliegt in seizoenen, heen en weer zijn routes vindt, zal ik elders rusteloos zoeken naar wat mens en kiek verbindt. Dankjewel. Elvira Werkman en ja. Ben Cox, geef ze nog één keer dan een warm applaus. Ben, ga even gaan zitten. Elvira, dankjewel. Ja. Siegfried, we naderen het eind van de tekening, denk ik. Als ik het zo bekijk. Nou. Kunnen we het op het scherm zien? Of ben je nog aan het afwerken? Ik ben nog aan het werken, zullen we maar zeggen. Ja. Siegfried, deze tekening is te koop, hè? Ja, hij is nog niet goed genoeg. Nee. Zijn de mensen al geïnteresseerd? Want dan mag je natuurlijk gewoon naar Siegfried toe lopen en informeren naar de prijs. De vorige keren zijn de werken ook gekocht, dus dat kan gewoon. Siegfried, ik wilde je nog even vragen of jij ook wilde gaan zitten op de stoel, of wil je echt nog even doorwerken? Ik ga nog even door, ja. Siegfried, ga nog even doorwerken. Frank, wil jij plaats nemen op de stoel? En ik heb eigenlijk nog, we zijn een beetje uitgelopen, ik heb niet heel lang voor vragen, maar ik wil gewoon gelijk naar het publiek gaan. Zijn er vragen voor een van de sprekers? Ik heb wel vragen. Denk even over na. Ben, heel even, hè?
we zijn met jou begonnen als wetenschapper. Jij bent iemand die, je bent een autodidactisch ornitholoog. Je bent echt gaan onderzoeken en je hebt feiten naar boven gehaald. En we zijn met jouw verhaal meegegaan naar Afrika. Jij loopt een tent binnen van een stel tovenaars. Die vertellen jou waar die grauwe kiekendief zitten. Kom op zeg. Is dat echt gebeurd? Is dat... Ja, het is echt gebeurd. En ik was notabene ook met een Duitse onderzoekster mee. Die was helemaal van het kaliber... Eerst 20 keer zien, dan geloven. Ik kreeg Sjuwaarde, mijn eerste promovenda. Het was indrukwekkend. We gingen een beetje lacheren daar naartoe. Van ja, tovenaar. Ja, waren we wanhopig, want het draait was bezig te mislukken. Dan ga je 5 weken naar Niger en allemaal gedoe en zo. En ik hoorde Rob Belsma al zeggen: het gaat je niet lukken, Cox. Kansloos. Ik hoorde steeds Rob s'nachts in mijn tentje. Het gaat je niet lukken om die grauwe kiekendief terug te vinden in Afrika? Het is Pelt van Hooiberg. Ja. En dan en zeggen zijn mijn kanten, ja, we moeten naar de tovenaars. Haha, tovenaars, calvinisten. Hè. Mijn moeder zit hier, nou, die weet wel dat ik helemaal niet van de zweverigheid ben. Maar toen was ik echt, ik was in 2 seconden overtuigd, die mannen die hebben iets wat ik niet heb. Frank, hoe luister jij hiernaar? Nou, ik ben benieuwd, ben je toen teruggegaan om die tweede €35 nog te betalen? Zeker. En een dag reizen. Ja, het was zonde van de tijd, maar we zagen wel kikkerdief. Ja. Maar die mensen zeiden... We wisten dat jullie zouden komen vanmiddag. Ja, ja. Ook dat is dus uiteraard. Wat zegt dit over de kennis van mensen? En de kennis die we kunnen vergaren over de wereld om ons heen? Jeetje. Wat een grote vraag. Nee, ik vind het wel... zeg maar, in het algemeen, waar gebeurde verhalen blijven mij verbazen. Ik denk dat vaak fantasie en verzinsels niet tegen de werkelijkheid op kunnen. Dat is een beetje een dooddoener. Maar ik raak nooit uitgekeken in het... waar je versteld van kan staan. Ik vind de waarheid grilliger, fantastischer dan menig fictieboek. Jij boekt dat ook een huisje naar de tovenaars van Ben, begrijp ik. Ja, maar... Of dat nou magie is, of dat ze gewoon denken van... Hey, dat meertje, dat heeft gevarieerde... wat is het, die klei en die alsem-achtige plantjes. En daar zullen ze wel zitten. Ik vond het geen slechte gok om jullie daarheen te sturen. Nou, het grappige was dat deze mannen... en ik heb geen reden om ze niet te geloven... waren er nooit geweest. Nee. Dus die kennen dat meertje niet en de samenstelling van die klei en zo... en die heuvel, lateriet, dat was onbekend. Maar alles klopte wat ze vertelden. Het was verbazingwekkend accuraat. En sindsdien, beste mensen, ben ik misschien wel de meest zweverige ornitholoog van het land. Ja. Wie zal het zeggen? En dan sleep jij misschien andere ornithologen wel in mee? Ik hoop het. Want je hebt veel gerefereerd aan Ene Teunis in de zaal. En ik moet dat even uitleggen voor de mensen die hem niet kennen. Teunis Piersma zit hier in de zaal. En dat is een hoogleraar trekvogel-ecologie. Wij gaan ook met... hij is een welbekend onderzoeker, met name onderzoek naar de gutto. Meneer Piersma komt hier vertellen over de gutto. Maar dat is even voor degene die niet weten, als jij tegen Teunis praat, over wie het gaat. Ik ga even naar de zaal kijken. Zijn er vragen uit de zaal? Ik zie hier voor één. Er kwamen af en toe wat tussenzinnetjes voorbij. Zoals eentje die me opviel van toen... natuurbescherming nog leuk was. Ja, ik weet dat mijn tussenzinnetjes zijn dodelijk. Ja, natuurbescherming is in hoge mate technocratisch stukje geworden. En ik vind dat we heel weinig mensen nog tegenkomen die daadwerkelijk goed kijken en dat in een systeem kunnen doorvertalen naar iets zinnigs. Extreem voorbeeld is Rob Belsma, die zegt van blijf maar vanaf. Heeft hij een punt? Wie is Rob Belsma? Rob Belsma is ook een vriendje van ons. En dat is de roofvogel-expert van Nederland. Maar die kijkt zo ontzettend goed naar vogels. En naar bosmieren en naar alles wat hij kan begrijpen. Dat ik denk van ja, hij onderbouwt het. Maar natuurbescherming is van doelsoorten geworden. En de ecologische hoofdstructuur en Natura 2000. Allemaal heel begrijpelijk. Maar ik kom niet meer een nieuwe generatie natuurbeschermers tegen die mij overtuigen dat ze ook de ecologie goed snappen. En dat is heel zorgwekkend. Heer Boswachters, communicatie en... dat is niet het type boswachter wat mij kan uitleggen, of hier allemaal, hoe het zou kunnen werken. En ik mis dat echt.
Nog een tussenzinnetje, en misschien kunt u daar wat uitgebreider over hebben. U zegt dat de natuurorganisaties beweren science-based te zijn. En ja, kunt u daar wat meer over vertellen? En ja, vooral het woord te beweren, hè? Ja, nou, science-based betekent dat je probeert op basis van goede wetenschap te komen tot, laten we zeggen, beheer om bijvoorbeeld een goedhoud te beheren. Maar het is bijzonder moeilijk om dezelfde organisaties in de goede stand te zetten om te investeren in die kennis. En ik ben niet van, ik moet allemaal geld en we moeten meer kennis hebben. Maar ik ben er wel voor dat we, voordat we draconische natuuringrepen doen, dat we eerst weten waar we het over hebben. En we zijn het aan het kwijtraken. We zijn nu in een tijd gekomen dat je als je bij een natuurorganisatie komt, noem geen namen, dat je bijna als een bedelaar wordt behandeld. Terwijl ik dus, net als bij Philips, kan niet innoveren zonder kennis. Dat kan ook niet in de ecologie. Ecologie heeft belang bij goede technieken en goede ecologen die daadwerkelijk kijken naar die soorten. En de verbanden, dus in dit geval landbouwsystemen, over continenten. En hoe we misschien die boeren kunnen helpen met fundamentele kennis. Maar dat kun je niet zomaar eventjes hier bij de HEMA ophalen. Daar moet je echt in investeren. En dat is wat ik bedoel met science-based. Ja, ik was benieuwd, doet u onderzoek naar het effect van de zender en de antenne op het leven van de zenderdrager? En daarmee eigenlijk ook op het onderzoek? Ja, het allereerste wat je kunt doen is een vogel belasten met een zender, met een rugzakje om het even net eens te formuleren. En je weet dat het effect heeft, want als je die vogel, als het gaat doortikken in zijn levensloop, dan is ook je onderzoek is gewoon niks waard. Wat we hebben gedaan die eerste jaren is eerst kijken wat doen die vogels, komen ze terug. En we hebben ook gekeken, was de overleving anders dan een gemiddelde vogel met een ring. Die was zelfs ietsje beter, we hebben het allemaal uitgerekend. En we hadden een afspraak, als we vermoeden dat het niet werkt, dat hij er hinder van heeft, dan stoppen we direct, gaan de vogel terugvangen. Dat is niet gebeurd, we hebben geen enkele indicatie dat het voor deze soort werkt. Maar kijk naar de afbeelding van Siegfried. Het is een vogel met een extreem lange vleugel. Dus hij heeft een ideale linkboot. Hij kan dus makkelijk vliegen. Een zeekoet met korte vleugeltjes, een soort torpedo, heeft er wel last van. Dat weten we ook. Dus je moet oppassen wat je doet. Maar je moet ook integer blijven. En vergeet niet dat onze eerste doel om aan kikkerdieven te werken is bescherming. Maar bij bescherming hoort wel kennisvermeerdering. Maar het is een hele interessante vraag. Dus er is wel een effect of geen effect? Of geen, effect. Weet het effect, geen effect, niet? Nee, geen effect. Nee. Heeft de grauwe kiekendief bescherming nodig? Ja. Dat heb ik me de hele avond afgevraagd. Ja. Met het hele verhaal. Ja. Maar is dat zo? Als jij er niet was? Ja, dan waren ze niet geweest. De kiekendieven niet? Nee, dan was... Maar hadden ze niet om Nederland heen gevlogen? Nou, dat is een goede vraag. Ik heb het heel snel behandeld in Groningen, want dat vond ik eigenlijk wel een beetje... Ik vond Afrika veel leuker. 70% van de nesten in tarwe, jouw tarwe, wordt of ze worden gepedeerd, of er gaat te vroeg een combine overheen. Ja. Dus die ben je kwijt. En geen enkele populatie overleeft een crash van jaarlijks 70% kwijtraken van jongen. Nee, maar in het algemeen, hè? Want die kiekendief die beschouwt de halve, halve westers halfrond, westelijk halfrond als een leefgebied. Ja. En niet per se een paar rijden wolderpolders. Maar het grappige is, Frank, dat al die rijdenwolde polders in Europa lijken op elkaar. En de vogel is voor 95% broedt hij in een grootschalig akkerland. Ja. En bijvoorbeeld in Spanje, daar worden oogsten al, begint al juni, hè. Dat begint in het zuiden, gaan naar het noorden. Daar worden 100% van de nesten worden dus weggecombined door die grote machines. Maar nu even, ik speel even advocaat van de duivel. Hè. Ik heb ooit een verhaal over de rotgans. En die rotgans die had vroeger zeewier. En dat zeewier, dat lang bleef, dat verdween. En toen gingen ze lekker op die akkers zitten. Ja. In weiland, dat klopt. Ja. Ja, maar de bloedgebieden bleven hetzelfde. Ja, daar ging ze weg. Maar zo'n vogel, het leuke van zo'n vogel is dat hij zo vrij is. Die past zich wel aan. Dat is zo. Behalve, ik vergelijk het wel eens met een zinkende ijsschot of een smeltende ijsschots. Dat is natuurgebieden, hoogvenen, de lagere delen van Friesland. Konden in natuurlijk habitat, konden ze bieden, duinen waren heel bekend enzovoort. Waddeneilanden niet te vergeten. Maar al die ijsschotjes die smolten. En er bleef één ijsschotje over. Dat was grootschalig akkerbouwgebied.
Ja? En wat die vogels deden was eigenlijk, ze dachten het zijn steppers. Ze dachten het Kazachstan, ja? Toen ze in Finse Wolde aankwamen. Wat we gedaan hebben is nesten beschermen ter voorkoming dat er te weinig jongen zijn. Dus daar die kooien eromheen. Mm-hmm. En zonder dat hebben we allemaal uitgerekend, gaat die populatie, binnen 3 jaar zijn we ze kwijt. Of verplaatsen? Ja, maar dan verplaatsen naar Duitsland of naar Denemarken in soortgelijke habitat. Het is een akkervogel geworden. Ja. Maar nog even, als die boer in Marokko, Oost-Marokko, waar de koning af en toe logeerde, jij ook, ermee ophoudt. Goed verhaal, hè? Die koning. Ja, heel goed verhaal. Daar hou ik van. Ja. Als die boer ermee ophoudt omdat die zonen toch liever iets heel anders gaan doen. En die schapenkudde enzovoort, die wordt opgegeten. Ja. Zou die grauwe kiekendief daar wakker van liggen? Dan zijn de leeuwerikken verdwenen. Dan heeft hij geen eten. Ja, waarom verdrijven die leeuwerikken zijn toch ook niet afhankelijk van die schapen? Die eten toch geen schapenvlees? Nou, dat zou een goede zijn trouwens. Dan zijn we nauwelijks. Nee, maar ik bedoel, is dat echt zo? Ja, de vegetatie op die hoogvlakte is een soort patroon van grassen. En dat is een heel mooi patroon. En dat zorgt voor die schapen hebben daar invloed op. Zeker. En als je te veel schapen hebt, dan ben je die grassen kwijt. Dat is eigenlijk het verhaal. Dan wordt het gewoon een kale, overbegraafde vlakte. Maar te weinig schapen. Minder schapen. Geen schapen. Nou, maar dat is altijd wel boeren die zitten heilen in het schapenteelt. Ja, maar ik bedoel, geen schapen. Dan wordt het bos waarschijnlijk. Maar dan krijg je weer andere soorten. Zeker, zeker. Nee, maar ja, ik zeg ook niet maar dat... Maar is die natuur maakbaar? Je bent op aarde, je bent zweverig, maar je kan niet loskomen van die aarde. Ik vind het fascinerend wat je vertelt. Ja. Maar heeft het zin? Nee, natuurlijk niet. Maar het is wel leuk. ik denk dat ik hem hier even mee ga afsluiten. En dat komt omdat we hebben vanavond heel veel gehad over de relatie tussen de boeren en de ecologie. Dat is natuurlijk een ontzettend actueel thema, waar jij ook al even aan refereerde, Frank. Want dat lezen we allemaal in de krant. Hè. We hebben boerenprotesten op straat, we hebben boerenprotesten, klimaatactivisten, beide zijn de straat op gegaan. Vogels en insecten sterven massaal uit. Eigenlijk is iedereen het erover eens dat ons huidige landbouwsysteem misschien wel op zijn laatste benen lijkt te lopen. De discussie, vinden veel mensen, die zit op slot. Want er lijkt geen perspectief te zijn. Wat hebben we vanavond een beetje besproken en waar gaan we ook binnenkort op door hier in de Bali? Onder andere met Teunis Piersma en Jeroen Onrust, een bioloog en wormenexpert die ook hier in de zaal zit. En Ben Cox. Zij zijn met z'n drieën namelijk bezig met een nieuw perspectief. Een plan van hoe de ecologie en de agrariër in balans kunnen blijven in Nederland en ook in heel Europa. Daar zijn zij met z'n drieën aan het schaven en er zijn nog meer mensen aan over aan het meedenken. Wij aan de Bali willen dat graag een platform geven. En op 10 maart komen wij hier samen, hier in de grote zaal, om het daar verder te over hebben. En dan gaan Ben, Teunis, Jeroen en andere mensen die dan ondertussen zijn aangesloten, gaan dat plan presenteren aan de belangrijkste spelers in de landbouw. Daarvoor wil ik jullie van harte uitnodigen, alvast. Weet dat, zet in je agenda. We gaan ook verder vogelen hier in de Bali. 30 januari gaan we de spreeuw bekijken. Ik hoop hem ook in de stad te kunnen bekijken. Erika zit hier in de zaal, zal dan op de plek van Siegfried staan. En we gaan dus, zoals gezegd, grutto's ontleden, bekijken en leren kennen met Teunis Piersma. Nee. Dank jullie wel voor jullie komst. Dank je wel Ben Cox. Dank je wel Frank Westerman. Dank je wel Siegfried Woltrek. En dank je wel Elvira Werkman. En natuurlijk Thomas Bouvier vanaf boven bij de dilemma, dat je...